en haren gezond te houden. Nu alle Lucovitaal 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Rob Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwien Live. Zo nemen we het ook wel. Leuk dat je erbij bent. Een heel soort muzikale gasten. Je hoort hier in de studio. Allerhande soorten muziek krijg ik bij mij. Van redelijk pittige rock naar blues. We gaan singer-songwriters. We zitten zelfs in klassieke sferen. En we praten ook nog over leuke evenementen. Onder andere mij Alina Talsma. Die zit hier naast me. Want die mailde me. Die zei, ik ga wat leuks. Kijk er even wat reclame van mij. Het gaat door stoere kerels. Nou, dan mag het even deel komen. Ja, stoere kerels. Nee, het gaat om malen. Oh. Mannelijkheid. Ja. En dat is wat oors? Nou, dat stoer is wel een onderdeel ervan. Maar dat is natuurlijk mannelijkheid is natuurlijk heel breed. Dus daar gaat het door. Muziektheaterproductie Broest. Wanneer ging hem los? Nou, we beginnen, de productie zelf is in april. En we hebben na je week een proeven van bekwaamheid. En daarvoor kunnen Marley zich aanmelden. Die het graag maar uit willen willen. Ja, en dat moet echte Mali wezen of stoere Mali? Daar maken ze dus een soort onderskier tussen of net? Nee, ik wil heel graag alle Maliërs zien. Nee, met name Mali die ervaring hebben op het gebied van zongen en percussie. Of een specialiteit erin, maar als ze beide kennen is het helemaal mooi meegenomen. Maar dat zijn de ingrediënten van de vaststelling. A cappella zang en percussie. En, dus ja, die malen, die kennen mij dan. Broest. We beginnen er wijdwijdig gewoon straks. Alleen daar en mooi dat je best. Leuk. Dan begin ik naar de eerste muzikale band. Het wie eerst eigenlijk een duo, kies ik mailt. Want ze gaan binnenkort een mooi feestje. Frans en Jelle. Akoestisch duo. En dan krijg je nog een mail en dan blijkt dat er een hele band mij komt. Dat ben ik hartstikke blij mee. Waar hij mijn naam, jongens? Wij hebben op bas Jacob de Boer. Ja. En op drum Willem de Groot. Ja. Die achter een enorm drumstel zit trouwens. Ja. Had hij normaal gesproken zo'n drumstel doen? Nee, hij had maar een liedje. Ja, nou, ik praat straks wel even met mij verder. Hey jongens, jubileum. Ja, zie je hier bestoven aan. Hoe is het begonnen? Dat was beiden. Ja. Ja. Maar thuis even op een jeetje feestje of weer de voor het eerst optreden al in een kroeg of zo? Nee, we zien het eerst in een band met beiden, hè, Frans en ik. En toen die band is opgehouden, dan ben Frans en ik met beiden verder gegaan. Ja. En dan ben je samen zien hier verder. En dan ben je samen zien hier verder. Ja. Dat gaat heel snel, ja, wat dat betreft. Een protospelen, neem ik gewoon. Ja, dat trouwde jaren heen en weer. Ja. Is de bluesbeleving voor je altijd echt nog hetzelfde blun? Of ben je muzikaal ook nog wel een beetje ontskipper in West? Nou, we proberen wel met beiden die nummers te pakken, zeg maar, die net echt heel bekend binnen. Wel van bekende bluesmuzikanten, maar net van de hele bekende nummers. Een beetje onbekend en dat werd een beetje naar Joskie aan, zeg ik maar zeggen. Ja, neem eens wat naam. Wat voor bluesartiesten vind je hem te gek? Nou, Muddy Waters, Little Walter, Howlin' Wolf, hè, dat vind je Frans weer geweldig. En zo'n soort mannen wat. Wat zeg? Sonny Terry, Brownie McGee. Dat is natuurlijk het akoestische bluesduo wat er is. Het is een LP's van, hoe gaat dat? Of haast een digitale collectie? Hoe ga je hem dat? Nou, zo digitaal ben ik net. Ik heb nog wel cassettes. Het is echt blues, echt cassettes? Ja, daar heb ik ook nog wel. Die heeft constant vast erin. Ja, dan mag je mijn potlood weer goed krijgen. Nee, ik deze natuurlijk wel. Maar de blues, dat is al, ik denk meer dan haast wel 30 jaar dat ik me daar maar bezig houd. En verzamelt dat dan ook of net? Of is het vooral spelen? Nee, het is vooral spelen. Ja. Nee, maar ik ken een hoop bluesliefhebbers en die gaan dan... die kom maar even mij naar een keer, maar dan staat die vol. Morgen vol, ja, zo ga je dat, ja. Goed, jongens. Nee. We praten straks nog even verder. Ik wil eerst het eerste nummer in van je meer. Hoe heet het? You Got Me Dizzy. Live in Noorderwien. Help me tell you, baby, what I say is true. I ain't never loved somebody in the way that I love you, 'cause you got me dizzy.
'cause you got me dizzy. You got me dizzy. Well, you got me dizzy and I can't even see my way. Well, you got me dizzy and I can't even see my way. Well, you got me dizzy and I can't even see my way. Ja, lekker. Jou eens een applaus. Straks, het goeie nice is dat ze nog meer lekkere bluesnummers spelen in. Meestal bij hun twaan. Maar dit is wel even door, hè, met de hele band. Lekker stevig gloed trouwens. Het is gewoon lekker om dat af en toe eens even te doen. Het zien hier akoestisch, dat is hartstikke leuk. Ja. En Maar je wil ook eens even... af en toe eens even knallen. Dat is gewoon wel lekker. Ik kan me goed voorstellen. Het feestje, we bijten er al vast even een stiekem reclame voor. Wanneer is het? Sneurenhoerweken, morgenhoerweken dus. 12 oktober. En waar hoor je hem dat? In Zero in Dokkum. Zero in Dok. Waar de Orenbal wordt zeg maar. Remind me, straks nog volle meer reclame voor meidje. Dit is weer wat oors, hè? Ja, zo krijgt even wat door. Ja. Maar ik wil wel hetzelfde. Het is blues, hè? Ja. Het is familie. Ja, het is familie, ja. Ja, en we houden van familie. Ja, mooi, Dus hè? die komen altijd weg. Dexter Blues. Exact. Ja, precies. Ja, goed zo. Ik bleef achter de kabels in. Dat bak net door aan. Ik kroep er even achter de bar en dan kijk ik eens naar de vleugel. Want het hoort echt van alles wat weg. In Noorderwiel Live staat het programma ook bekend om. Alleen dat was maar even hoe de vaststelling. Best daar al lang met de maanden? Ja, eigenlijk wel. Zo'n Aurelien kwam ik op het idee om hier iets mee te doen. Ja, het is een eigen idee dus. Ja, het is mijn eigen idee. Dat wist dat ik ben hier volgens mij Basics West en ik zit een heel soort in de koorwereld als koorregisseur. Ja. En ik maak heel graag mijn Mali werkje. Dus, Wij zijn zo leuk. ja, je bent heel leuk. Ja, en op een gegeven moment dacht ik van ja, a cappella is natuurlijk heel mooi. Daar hoor ik erg van. Maar ik hoor ik heel erg van percussie. En de dynamiek die erin zit en de combinatie van die twee, dat liep mij heel erg mooi om uit te werken. Ja. En met name mijn Mali. Dus daar ben ik eigenlijk gaandeweg op dit idee komen. En ik had op een gegeven moment vrij snel al contact gehad met Jorrit Laverman. En Jorrit die schroot de hele muzikale compositie van dit gebeuren. En hij zal ik zelf meedoen. Want het zal net een stuk worden waar een dirigent voor zit. Het is geen koor of zo. Het is echt een doorgeregisseerde voorstelling. Een muzikale theatervoorstelling. Waar ik een belangrijke rol in spelen. Maar het is dus net mijn dirigent, maar het is helemaal teruggeregisseerd, teruggecomponeerd. Wat een project. Ja, het is wat een project inderdaad. Ja, ik vind het heel leuk om dit te doen. Ik heb een heel soort wel, ik als productieleider werken. En als koorregisseur in het hele land. En ik ga al heel soort dingen dienen. Maar ik merk dat dit artistieke, dat mij dat toch wel luidt. Maar ik vind het namelijk heel leuk. Ja. En het opzetten van zo'n productie, waar ik dan zelf nou de regie in doe en de artistieke leiding. Dat vind ik heel leuk. Hoe vind je best? Nou ja, daar had al een beetje antwoord op, jong, omdat het nou al meestal ziek is. Maar in dat hele proces, want er was dus een protomalie, maar die moet dus vooral een muzikale rol invullen. Hoe vind je best wat dat betreft? Nou, we hebben in elk geval 4 malen die het sowieso meedoen. En die groep die willen we graag aanvullen tot ongeveer 15. We binnen een paar weken hebben deze productie gelanceerd in de media. En bijvoorbeeld op Facebook is het filmpje, de video die we maken, hebben we maar de oproep van Mali om zich te melden voor die proeven van bekwaamheid. Ja, die is al 20.000 keer of zo bezongen. Wauw. Ja, en we krijgen nou aanmeldingen van 14, meestal die het 14 binnen tot 24. Uit met name Friesland, maar ik Grijns en Drenthe. Okay. En die komen dan na een week op die proef van bekwaamheid. Ja. En dat wordt gewoon een hele leuke dag. Of een mooi wet. Als je nou aan de slag gaan, werd Mali zelf schenken van nou is het wat voor mij, maar werd wij ik schenken van goh, wat past bij wat wij verregen hebben. Ja. Dus en januari, februari, maart gaan we repeteren. Elke snijn, Oedai. En dan in april binnen er 4 vaststellingen. Nou, het verhaal straks. Wil ik nog volle meer van weten. Leuk in ieder geval, mooi initiatief. We zullen het jaren van Alinda Tols. Maar ik ren even naar de hoeken van de studio. Er zit hier een voortdoken achter de vleugel.
Meneer Wijs, je mij wel even zitten. Ja, dankjewel. Of ben je zo bescheiden dat je denkt... Ik vond het beter staan. Hè. Ja. Andrew Wijs, leuk dat je er bent. Straks met Albert Bonnema hier. Vanwege een voorstelling in Bittergem, toch? Net? Ja, jawel. Ja. Ja. Maar eerst maar even over jezelf, want straks dat optreden en die voorstelling. Eerst maar over jezelf. Ik las dat jij in Cambridge hebt gestudeerd. Ja, dat klopt, dat is een tijdje geleden natuurlijk, want dat was in de vorige eeuw. Maar ik heb een overstap gemaakt naar het continent. Dat wordt, zoals je weet, steeds moeilijker. Ja. Maar dat heb ik gedaan in een tijd waarin dat ook moeilijk was eigenlijk. Maar was het los van de muziek ook een soort klassieke tijd voor je? Ik bedoel, het is prachtig, hè? Cambridge, studeren. Is het zo romantisch dat wij denken hier in Nederland dat het is? Ja, dat is wel zo, ja. Ik had het zelf niet zo door op het ogenblik. Ik was jong en ik wist niets. Maar als ik terugkijk, denk ik, dat was wel een mooie tijd. Ja. Maar je bent er niet van bewust op het ogenblik. Hè. Nee, later. Ja. Dat was maar later, ja. Hoe ben je van Engeland hier in Nederland terechtgekomen? Ik mocht werken in de opera. In de Nederlandse opera als repetitor. Het is een pianist die repetities speelt en de zangers helpt voorbereiden. Ja. En dat wilde ik altijd doen. Vanaf mijn schooltijd was ik super geïnteresseerd in opera. En dat is zo gebleven. Want ik doe eigenlijk ongeveer hetzelfde als toen ik 20 was nu. Hè. Ja, wat los van het project, daar gaan we straks over praten met Albert Bonnema. Wat doe je op dit moment meer? Ik werk nu voor de Reisopera, onder meer. Zij toeren over het hele land met een paar bier van Seville. Uitstekende productie trouwens. Komt in Leeuwarden, een echte moeite. Heel onderhoudende productie. En echt klassiek stukken. Het is een klassiek stuk in een heel modern jasje. Een heel onderhoudende regie van een zekere Lawrence Dale. Het is echt een aanrader, zou ik willen zeggen. Ja. Je bent hier toch? En de vleugel is gestemd van de week. Ik hoop dat hij nog steeds een beetje bij stem is, om het zomaar eens uit te drukken. Er komen straks nog meer mensen op te spelen. Dus we hebben jou ook gevraagd om een solo-stuk te spelen. Leuk. Wat ga je doen? Ja, het is de concerten met Albert staan een beetje in een Spaans achtergrond. En ik dacht, ik speel een Spaans stuk van Manuel de Falla. En dat is eigenlijk een dans uit een ballet. Het ballet heet El Amor Brujo. En het is een verhaal, van een vrouw waarvan de geest van haar overleden echtgenoot spookt in haar hoofd. En ze wil dat bezweren. Om te kunnen verder door het leven met de liefde van haar leven. Die iemand anders is dan waar ze mee ooit getrouwd was. Toch weer de liefde. Ja. En om die geest te bezweren doet de hele gemeenschap een dans. En dat heet de danse rituel du feu. En dat is een bezweringsdans, een vuurdans. En dat is dit stuk. Ga je gang. De studio is all yours. Dames en heren, Andrew Wijs.
Wauw. Andrew Wise. Aanstes praten we. En hier hebben we hem nog een keer. Maar dan zullen die optreden hier met Albert Bonnema en Frans Viezelier. Dan hebben we er zang bij. En dan gaat het oer klassiek in de kas. En dat zal opgevierd worden onder oren de 12e oktober. Daar komen we straks voor te spreken. Iets eerder. Tenminste de oproep in ieder geval. Voor, ja, wat maakt nog steeds kerels, Mali, er zit wat nuanceverschil tussen, hè, Linda? Gewoon Malië. Gewoon Malië. Wat is het verhaal? Wat verhaal wordt te vertellen? Ik wil heel graag mannelijkheid bespreekbaar maatje. Wat mij opvalt is dat er heel veel discussie is over dat man en vrouw gelijk wezen moeten. En dat vind ik altijd heel gek, want ja, dat binnen we nou eenmaal net, helemaal net. Er zijn wel overeenkomsten, maar er zijn denk ik meer verschillen. En wat mij ook opvalt is dat dat men eigenlijk vindt dat we meer nog gelijk willen matten. En dat Is het geforceerd? Ja, soms wel een beetje. Ja, ik denk dat we streven naar gelijkwaardigheid. Maar dat de gelijkheid is toch wel wat oors. Ja. En ik wil eigenlijk graag alles wat mannelijkheid is omarmen. En Sam, wat is het dan? Hè? Wat betekent het? En dat deelt ik voor de maaidoggen. Het gaat net alleen om mijn visie. Maar ik kom de maaidog, wat vinden die zelf van mannelijkheid? Nou, en daar proberen we een hele lijn in om te brengen. Naast dat er een compositie is en heel veel muziek maken wordt, maar het lichaam alleen nog. Komt er natuurlijk een verhaal in, als het ware. En voor het publiek. Wat betekent het eigenlijk voor het publiek? Mannelijkheid. Ja, precies. Dus probeer eens te prikkelen. Dat er een soort interactie is, dat dit zo'n beroemd wordt. Maar komt er iets in die zin uit die vasthouding? Dat is denk ik die discussie maar gewoon los nou? Nou, ik ben net zo van de discussie. Dus dat is mijn doel. Ik helemaal net. Maar ik kan me best voorstellen dat meestal aan het eind van deze vaststelling misschien zelf denken van, goh, ja, wat vind ik er eigenlijk zelf van? Of hoe zorg ik er nou aan? Het zou wel Mali als vrouw. Dus, Nieuwsgierig? Ja. Hast je daar al reacties op kregen of net? Ja, op de. Is het nou wat in de media aan het gooien? Dat is een vreselijk meestal. Dus ik kan me voorstellen dat er al wat reacties op komen. Ja, er komen een heel soort reacties. Hele leuke reacties. Natuurlijk van mij persoonlijk. Van het leuk dat dwang is. Maar dat het een hele grote deelt wordt. Ja, die video dan. Ja. Die heb ik dan weer even. En er wordt een heel soort op onze website zien. Broest.frl. En dat ik het plak waar man zich onmelden kennen. En dat gebeurt ik. Een man meldde zich on. En ja, dus ze kan dan ik een beetje vertellen alvast oer. Ja, wat ze eventueel dien hebben op dit gebied. Op zang of percussie, drumgebied. En daar zitten gewoon hartstikke leuke onmeldingen tussen. Super nieuwsgierig. Ik het hokje vol, Joert. Maar die bluesjongens, de rock, man. Alles is welkom. Welke ook gewoon zo hard. De blueshoeken, dat is 16 een peer. 16 de rockers. Ja, alles. Nee, alles is welkom. Ja, zeker. Ja. Wat een klus. Ja, superleuk. Ja. Er zit een heel team omheen, hè? Een zakelijk leider, iemand in de P. Ja, maar dat is toch de speel. En ik weet uit ervaring hoe volle drukte dat jou. Even een telefoontje dit, een mailtje dat. Maar het goed regelen worden, maar het ding gepland worden. Ja, maar dat is wel mooi, dit erbij. En ik denk, Jorrit Laverman, dat is natuurlijk de man op het gebied van de muzikale compositie die we hierbij gaan zullen. En die mat ik een heel soort werk verzetten wat dat betreft. We zijn met opvieren. Het zal opgevierd worden in de sluisfabriek in Drachten. Dat is een hele oude bandenfabriek, wie het vroeger. Ja. En daar maakt ze steeds meer een culturele broedplaats van. Theater, het derke première home uit Dorp Europa. En het is een super mooie plak. Heel oud, heel rauw. En ja, precies wat wij zochten. Dus heel mooie plak. Mooi, jou die op. Nog even niet het adres. Ja, broest.frl van Moalië die het of heel goed jongen kennen of heel veel mooie percussie hebben of op beide gebieden wel iets kennen en willen. Ja. En dan Takkenwieken zei dus. Takkenwiekensneun is er de proeven van bekwaamheid in Wietgaard. Dus jou die op tiet op, dames en heren. Succes! Dankjewel. Broest.frl en waar wit. Goed, alleen het Blue Lekker hing je zoek zitten. Straks Denise Rivera hier, mijn dansers. Ik ben een echte man, zeg ik dan maar weg. Maar ja, wat is een echte man zien we? Ik maak ook mij doen. Ik weet net dat. Nee. Ja. En we beginnen eerst even naar het nice. Graag Alex. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum.
Snijn in Bureau de Vries. Je geeft je baby van 5 maanden aan iemand Hij oerlibbe als Joods jonkje de oorlog. en weet eigenlijk dat je dat kind waarschijnlijk nooit meer terug zal zien. Fred van Vliet. Maar door dat te doen heeft ze me wel voor de 2e keer het leven geschonken. Eert zien ouden en zien pleegouden. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Het juiste moment om een Peugeot te leasen is nu. Want het is nu Peugeot Avantage met scherpe private lease tarieven op voorraadmodellen. Bij de Peugeot 2008 SUV profiteert u van €50 voordeel per maand. Dus wat dacht u van een 2008 SUV met heel start assist, airco en parkeerhulp? U heeft tot 31 oktober. Dus ga nu naar uw Peugeot dealer of Peugeot.nl. Voor deze actie ga je vanzelfs naar de Peugeot dealers Hilkema en Heima. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Asis 4 mei, Noorderwiel Live. Klassieke klanken, mixed mei, ja inderdaad, bluesmuziek. Dit alles en nog veel meer straks, maar eerst het nieuws met Jan-Dirk de Haan. De eigenaar van een slachthuis in Dracht had van de rechtbank een werkstraf van 100 uur gekregen voor het mishandelen van een bistendokter van de NVWA. 50 uur van deze straf binnen onder betingst. Die een 40-jarige man werkte in april van het jaar een vrouwelijke inspecteur om 2 keer taatje in de groen. De vrouw woer een kool met een absces onder ziekje. Het slachtoffer had onder oren een woende onder holle oproem. De NVWA had daarop de vergunning van het slachthuis inlutsen. Na een peteer mocht er in mei weer slachten worden. De eigenaar van de slachterij moet ik €1200 vergoeding betalen aan het slachtoffer. De bouwsector maakt hem grote zorgen over de stikstofproblematiek. Dat er net gauw een oplossing komt voor de impasse dreigend ontslag van 10.000 bouwvakkers. Maarten Cornel, bestuurslid van Belangenorganisatie Bouwend Nederland, denkt zelfs aan een herhaling van de crisis in 2008. Als het nood tot stilstand komt op het hele front en dat er dus niks meer gebeurt, nou dan hebben we een gigantisch gat door die heel hier. En dat is, dat jouw dus meeste zorg. Er is zo'n 12 uur een stroomstoring in Marm, Halm, Verwet, Hegebuitem en Woonswerd. Zo gaan om zo'n 1000 huishoudens maalkoor. Het is nog net duidelijk hoe de storing ontstaan koor. Een monteur is dwande om het euvel te verhelpen. De verwachting is nou dat die storing om 1:12 voorbij is. Er binnen 300 meer koorleden nodig voor de voorstelling over Domela Nieuwenhuis. Een van de oprichters van de sociale beweging in Nederland. De voorstelling moet op 23 november in première gaan op het festival Explore the North. Maar de Talma over hoeveel koorleden had ze nou nog nodig hebben? Minimaal 8, dus 2 per zangstem, de altbas, tenor en sopraan. En dat maak ik meer missen, maar hoe meer hoe beter. De autocross bij Blauwhoes gaat snel net terug het veld en dan gaat het benammen om het parkeerterrein en het rennerskwartier is te wierd. Er komen gemiddeld zo'n 3.000 mensen op de racezaal. Na de Rijnbui van de morgen is het veld zo wierd worden dat het net meer opdroegen kan voor snijn. Zo denkt de ACDA van de organisatie. De wedstrijd bij Blauwhoes weer de laatste van het seizoen van de FAC, de Friese Autocrossclub. En zal net meer in helle worden. De 7 waar van de middag een meest beroemde loft uit een trog Rijn of lichte Rijn. De wind is matig en vrij krachtig, komt uit het eerste naar het zuidesten en de temperatuur loopt om de 12 graden heen. Joen, bloot er kans op buien, morgen misschien en morgen nog een bui, verder aardig droog en de zinnen erbij. De wind komt morgen uit het eerste en is matig. Temperatuur morgen 13 tot 14 graden. Snij, eerst een soort bewolking, maar het bloot alle dagen droog. Temperatuur snij wel onder lege kant zo'n 12 graden. En dat weer het nijs van nou. Meer nijs te vinden op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Dadelijk weer verder maar Noorderwien. Lekker een weekendje weg of nog even genieten van de zon? Ga zorgeloos op reis met een doorlopende reisverzekering van de Friesland. Het hele jaar goed verzekerd vanaf €1,75 per maand. Regel je reisverzekering makkelijk en snel op defriesland.nl/reis. Mag het licht uit? Mag het licht uit? Mag het licht uit? Nou, wat graag. Gelukkig is het de laatste zaterdag van oktober weer de jaarlijkse Nacht van de Nacht. Honderden bedrijven, gemeenten, restaurants, tienduizenden mensen doen die nacht mee aan allerlei activiteiten om eindelijk weer eens van het nachtelijk duister te genieten. Dus doe zelf ook mee. Doe het licht uit en ga naar nachtvandenacht.nl. Heb je een zorgverzekering bij de Friesland? Dan krijg je 10% korting op je reisverzekering.
Ga zorgeloos op reis en regel het makkelijk en snel op defriesland.nl/reis. Home Sweet Home met BCC. Met onze wifi-installatie zorgen wij dat je thuis overal perfecte verbinding hebt. Zo kom jij de winter wel door. Kom naar de winkel of ga naar bcc.nl. BCC, altijd een oplossing in huis. Omroep Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede partij van het eerste uur van Noorden weer live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Het is altijd zo leuk, Freddy Mix. We hadden wat camera's bij van radio en televisie. En dan is er altijd wel een cameraman die te lang koffie dronken had. Hè? Ik neem je naam. Had ze hem kleren of net? Ja, ik ben er weer. Ja, en ik pleeg ze er ook altijd even mee. Goed, dat is het feestje van de Freddy Mix. Of Snijdemoorn. We heilen dit programma ook nog. En als je het ooit weer waarom zien wil, dat ken ik nog op youtube.com/Noorderwind trouwens. Volledige uitstuurings, alle optredens in clips, wat dan ook. Interviews, pleuren, alles op internet. Dan ben je de mooie Albert Bonnema. Leuk dat je er bent. Welkom. Ja, dank u wel. Ben een tientje verlien. Ja, zeker. Ja. Waar is mijn naam? Ik heb twee man meegenomen, muzici en vrienden. De eerste is Frans Wieselier. Dat is met mijn jongensvrienden van het conservatorium. Ja, al jaren, we een 40-jarig jubileum. En dan Andrew Wise, die heb ik krijgt al even een prachtig spel gehad. Ja, weer fantastisch. Dankjewel. Ja. Maar dit ben gewoon muzikale vrienden, hè? Zou mij ze nemen? Ja, absoluut. Ja. Ben ik dwande mijn productie in Haarlem en binnen beide man ik weer bij belutsen. Een soort rondreizend circus bij. Ja, vind je leuk. Speel je hem, versteert toch Fries? Ja, zeker dat ik hier even van tevoren vreemd. Maar dat is een soort verbond tussen, want je neem ik gewoon door nog wat horen project, nou is het eigenlijk altijd voornamelijk. Andrew vertelde net dat hij bij de Nederlandse opera ging spelen als repetitor. Ja. En ik was even degene die het eerst met hem moest werken. Oh ja? Dus ja, dat was wel binnen. Ja. Van beide kanten. Van beide kanten, ja. Wat doet u nog meer naast dit project? We hebben het aan, hoe hang je in? Nou, ik zing nog steeds heel veel concerten en opera's. En ik geef les aan het conservatorium in Den Haag, waar ik 3 dagen vol les geef. Dan heb ik 16 studenten, wat ook heel leuk is. Ja. Hoe hoort een stem zo lang in vorm? Ja, net drinken en ja, daar gaan we weer. Net roken. Maar er was ouder, kun je dat merken of juist net? Jawel. En het is een soort sport. Hè? Je moet goed op je conditie letten, je moet het bijhouden, je moet steeds blijven trainen, blijven oefenen. En dan kun je het een heel lange tijd volhouden, als je techniek goed is. Wat binnen de topleeftijd van een operazanger? Nou, dat verschilt per persoon, maar meestal ligt de top zo rond de 40. Ja. En dan is het afhankelijk van hoe goed je zingt, hoe lang en als het een beetje op die zelfpost gaat. Ja, precies. Ja. Zit op die top, Albert? Ja, absoluut. Ja. Of ik ben... Ja, even een compliment erbij. Hoor. Of ik ben 40 of ik ben er net maar niet eens, hè, dat het letter komt. Ja, dat luidt die discussie hier wel. Wie een compliment, goed zo. Ik zal even een mooi listje nemen. Albert Bonnema, Maria Wieselier, Sabine Weber, Frans Wieselier, de weer er al even Denise Taberer, Andrew Wise, ik al even Herman Peenstra, projectkoor Belsum van Vaar Opmaat en het jonge Friese toptalenten Floriana Remmer. Het ben al je nam die mij werkje een concert klassiek in de kas. Klassiek in de kas, ja, speciaal. Ja, eerst hier het met peper en paprika, want het is in een bedrijfshal bij de paprika kwekerij van Jaap Venk. Maar het is nou je subtekst. Met peper, pieper in de kont. En paprika's in de kas. En het concert heet klassiek in de kas. Waarom deze locatie? Nou, dat is eigenlijk ontstaan toch vorig hier de Klokken van Belsum, een project wat ik maak. Hè? In het kader van Onder de Tour. En een van de acteurs, dat weer dus Jaap Vink van die paprika kwekerij. En ik ga in het verleden al dit soort concerten organiseren in Boekenhal van Stevenster. Dat is ook even tussen de boeken hartstikke steen. Precies, en dat weer uw eerste bijzondere locatie in een aantal jaren. Dus zei die stichting van dan gaan we letter op zoek naar een andere bijzondere locatie. En dat is nou deze worden. Nij bestuur, heel leuk bestuur uit Belsum. Friske, actieve mensen, dat is fantastisch. En we zijn snel in middel uitverkocht. Fantastisch. Ja. En nou treden wij hiernaast op. Dus, Maar het zaterdag is ook nog even vol. Ja, zeker. Welke data? Lift het voor maar even neer. Ja, 12 oktober. Dus jongens om 8 uur leuk, of 10 uur achter. En dan is de 13e. Om jou fjouwen is die. Straks even vertellen hoe mensen kaarten komen kunnen. Binnen is nog een paar van die zaterdags. En misschien komt er nog wel een extra. Maar eerst deze maar eerst zaterdag vol. Hè? Ja, zei dat. En als er nou haast gewoon mensen gaan zeggen, we kunnen het zien in kaarten sowieso. Dan ben ik klaar. Ja, dan komt het nog wel even kleren op snoot, jongen. Wat game er aan? Oh, een prot nou of daar? Nee, ja, daar. Oh, daar. Nou, een hele mooie mix van opera.
En lieden en ensembles. Bijvoorbeeld de Wet uit de Parelvissers doen wij. De habanera, beroemde aria van Carmen. Daar begin we mooi met het koor uit Bitgemolen. En heel groot koor heb ik, haast 20 mensen. Wow. Ja, de Friese medley uit Semmet 1000, maar de fanfare opmaat. Maar ik ben een prachtig mooi trio van Schubert bijgelikt, van viool, piano en cello. En er zitten wat mooie, rustige momenten in en verder ik lekkere highlights. Ja. Is dit een favoriete listje? Hoe maak je het aan geerstalling? Nou ja. Je gaat Albert Borrema gewoon tussen en denk ik doe gewoon mijn eigen top 10 of zo. Beetje. Ja. Maar, nou ja. Hebben jullie inspraak? Of? Heel weinig. Ja, toch ja. Hij komt zijn aarhoen, maar... Nee, ik zit dan achter de computer en ik denk, wat kan die dan? En iedereen wat ik wat leuks te doen heb. En ik, met dat ding, ik dwang dit zo onkennen het vanzelfs. Waarom dorst dit trouwens? Toch even die vraag, waarom dorst dit? Is het om klassiek en opera bij de meesten op een leegdrompelige manier te brengen? Of gewoon omdat je het zelf leuk vindt? Ik vind het zelf heel leuk, maar ik vind het belangrijk dat de mensen het kennen leren. Want dat merk ik heel dit meer. Bij verleden jaar, ik in Gordiek de grote opera uitviert, Sanson Dalila, wie en weer ik bij daar in de uitsturing. Om daar wat over te vertellen. Belsum, de klokken van Belsum, dat mensen zeiden je nooit dacht dat opera zo mooi weer. En dan komt er een soort muziek voorbij, langs, dat ze nooit, ja. En dat vind ik toch wel heel mooi, want het is een grote verrijking. Toch een beetje man op mijn missie, zeg maar. Ja, echt wel. Want ja, het doet de mensen goed, zeg maar. Doet mij goed. Ik hou ervan, ik had er geen verstand van. Ik wist dat. Goed. Zullen we eerst een wat jaren litten? Ja. Wij zongen dat het verneemde duet uit de opera Les Pêcheurs de Perles, de Parelvissers, voor tenor en bariton. Dat is heel bekend en de man die sferen de vriendschap onder elkaar. Maar er zit wel een addertje onder het gras in het Nederlands. Ze zeggen wel, ja, het is een herinnering. Ze hebben ooit in Stad een jonge vrouw gezongen en daar waren ze beide gek op. Maar zo, we beginnen net om beide net, want het vriendschap is wichtiger. En nou treffen ze elkaar weer, na een uur. En dan vraagt de bariton, de Surga, die vraagt, nou, en hoe is het gegaan? Hij die daar kon houden. Ja. Maar de opera vertelt letterlijk dat het net weer is. Dus die tenor is net helemaal eerlijk. Niet zuiver op de graan. Nee, hij moet wel heeg zongen. Maar. Je hebt weer hoe de leert. Ja. Live in Noorderwien. Au fond du temple saint, paré de fleurs et d'or, une femme apparaît, je crois la voir encore. La foule prosternée la regarde étonnée et murmure tout bas, voyez, c'est la déesse qui dans l'ombre se dresse vers nous dans les bras. Son voile se soulève, oh, vision ou rêve, la foule est à genoux. Oui, c'est elle, c'est la déesse qui charmante et plus belle. Oui, c'est elle, c'est la déesse qui descend parmi nous. Son voile se soulève et la
à travers la foule, elle souffre un passage sans le voile déjà nous cache son visage. Mon regard, hélas, la cherche en vain. Elle fuit, elle fuit. Mais dans mon âme soudain, que l'étrange ardeur s'allume, qu'un feu nouveau me consume. Ta mère pousse ma main, ta mère pousse ma main, de le cœur à vous s'empare et nous change l'ennemi. Non, que rien ne nous sépare, non, rien, que rien ne nous sépare, non, rien, qui rende rester l'ami, ah oui, qui rende rester l'ami, oui, c'est elle, c'est la déesse, oh, c'est Dieu qui vient nous unir, et fidèle à ma promesse, comme un frère je vais te chérir. C'est elle, c'est la déesse qui vient aujourd'hui nous unir. Oui, partageons le même sol, soyons unis jusqu'à la mort. Wauw, fantastisch. Ja, het is toch opera klassiek. Mensen dan zeggen ja, dat is niks van mij, bla bla. En dan sta je er weer bij en dan denk je, het is piekenvel, het is prachtig, het is mooi. Ja. Dit maakt de hele wereld weer roer. Zij dan ook op snij, toch? Absoluut. Ja. Of de zaterdag. Voor de zaterdag ben nog kaarten, dames en heren. Bitgem, nou ja, Verdi, Mozart, Schubert, dat doet er net daar. Het wordt een mooie vaststelling. Albert Bonema, even dit doe je net samen maar. Die geeft volgens mij een heel productaar hierin in zitten. Ja, het is enorm. Ik denk, ja, dat is een leuk concert, maar het is vanzelf enorm te werk. Al die solisten om een vreetje. Programmamaatje, een ontwerper van de affiches. Hè. Ze hebben fantastisch die in de Belgium hebben. Uw affiches, maar dan ben ik van die enorme spondoeken staan daar in de tuin bij de mensen. Echt fantastisch dingen. Dus dat ben al die dingen, maar al je tarieën, al je organiseren. En maar natuurlijk ik wat yield komen. Ja. Dus fondsenwerving, sponsoren, ziekie. Ja, gigantisch. Enorm soort werk, hè. Dat moet ik al gebeuren. Ik zeg het altijd bij dit soort producties, juist het liedse puntje van de ijsberg. Wat alles daaronder, dat juist net. Dan zei jij dat ik het publiek had daar niks meer te krijgen. Nee, die moet genieten. Maar het is wel eens even goed om het te benemen en dat het net samen ontsteert. Het is enorm soort werk. Maar je moet vergunningen hebben, je moet de EHBO en je moet voor de parkeerplakken. Alles maar zwaar. Als het wat dorst op een bijzondere locatie. Hè? Zoals dan de harmonie en zegt, houdt in parkeergarage klaar. Maar ja, wij krijgen er aanstaan 300-400 auto's in wat ik erg steen. Ja? En al dat soort dingen. Hoe kan mensen op kaarten komen? De even via Van Plan. Ja, kun je gewoon even bij Van Plan intippen, klassiek in de kas. En dan gaat het vanzelf. En hij is ook in internet, zit je dit wel voor de radio of televisie te volgen. Vrijgevende band of de bordelige Van Plan, keer samen PK'tjes keepje en net stenen maar erin. De snijde tredje is uitverkocht, maar voor de zaterdag, de sneurs, dan snapt iedereen hem. Ja. Zaterdag, 12 oktober, de jongens in ieder geval, ben er nog kaarten voor Van Plan. Daar kun je dus kaarten krijgen. Ik vond het fantastisch. Andrew Wise, Frans Vieselier en Albert Bonema, dames en heren! Tot de volgende keer. Ik heb diep respect voor je en blauw trok in. Het is zulke mooie muziek. Dank u wel, Willem. Ja, en ik hoop dat het zin snijdt. Deal. You got a deal. Ja. Mooi. Dank u wel. Ik geef naar Frans Jelle en de hele band.
Wat gaat dan met een jubileum? Want die is na je weken. Ja. Gewoon lekker spelen. Hij al een setlist kleren. Wat hij in de hollen? We gaan setlist kleren. We spelen eerst maar eens beiden, steeds maar. Een soort voorprogramma. Ja, het is toch echt een feestje van het jubileum. Precies, ja. En daarna doen we zeg maar als bandvorm door we de nummers die we normaal maar eens beiden doen. Doen we dan nou in bandvorm en dan komen al je gastmuzikanten bij. Kun je nog wat nemen of je dat al je weg geheim? Nou, liever dat geheim houden. Ja. Dat is het allerbeste. Bij hem Sisseketek. Ja, mooi hoor. Dan moet ze komen, hoor. Ja, vind ik, ja. Waar? In Serodokkum. Ja, nee, we moeten even reclame maken. Ja, Serodokkum, 12 oktober. Ja, 12 oktober, hè? Vanaf 8 uur. Ja. Je kan of naar de opera, of dan kun je snijden nog heen, of bij die extra voorstelling, of naar de blues, of beide. Eerst even naar de opera en dan naar je. Zo naar beide. Je kunt tot laat terughouden. Ja, dat goed is wel, ja. Ja, dat is blues, hè? Is dit alleen nog voor het jubileum, deze band-editie, of zeg je, nou, dit smaakt het wel naar meer? Nou, het is een gelegenheidsband, maar Jacob die had al wel wat regelen op 12 november, dus dan maar... Dat geef wel, ja. Ja, dus... je hebt gewoon nou 2 nummers achtergekomen, man. Welke? Satisfy Susie. En die oor is Her Number. Frans en Jelle, maar dan mijn band Joert. Nijweken het jubileum Joert, het feestje in de Noorderwind Studio. Live in Noorderwind. Got me satisfied, Susie, 'cause Susie sure
call me tomorrow night. Could I lose her number? She said a job thing in my sight. I can just smell her perfume, sweet in a tight red dress. Feel her in my arms, feel her breast against my chest. She whispered as she left, tomorrow night I'll be alone. I'll put on my best dress, I'll wait for you to phone. She said call me, call me tomorrow night. And if I don't find a number, I might broke like dynamite. And if I don't find a number, I might blow like dynamite. Ik hou er wel van. En voor de bluesliefhebbers trouwens, het laatste uur hebben we hier Dave Fields uit New York nog te gast. Een beetje blues rock. Wil vooral even hingen, zou ik zeggen. Ja, door hem. Ja, absoluut. Dit is wel mooi. Ja, vond je het leuk? Ja. Hartstikke mooi, man. Je kan zomaar het zien hier maar veel. 12 oktober komt ze. Ja, ik moet ook naar de opera. Ja, dat was toen wel heen, hè? Hou maar op. Dat komt al even goed, je. Ja, dat wel. Ja, toch wel net. Plan, want je hebt hier het jubileum vieren. Ja. Werken wij, ik ben het helemaal kwijt. Zero Dakum. Ja, wanneer ik hoor? 12 oktober. Ja, jongens, hè? Ja. Voor de Haag. Ja, mooi. Ja, ik ben ouder, met 50 voorbij. Dus dan is het de aflopende zaak, ja. Je hebt verder wel goed met hè? Ja, te volle whisky, hem met de blues en het geheugen wel net meer. Maar goed. Hoe ben je verder plan? Ja, 12 oktober weer. Oh, in Dokkum. In Zero Dakum. Verder nog plan? Wil je de studio nog eens even in of dat soort dingen? Nou, we willen wel eens even een cd'tje opnemen. Dat lijkt wel in de toekomst, ja. Maar gewoon voor de rest lekker spelen. Lekker spelen, ja. Gewoon lekker spelen. Ja. En dit is nou even een gelegenheid en misschien komt er aan zo weer eens wat roos. Ja, dat weet je net. Bel je maar even, dan kom je maar eens bij. Man, drummer, bedankt. Bassist, bedankt. En wanneer wie ik weer? 12 oktober. Ja, man, hè? Waar? Doorkams. Mooi, dank u wel. Jongens, Frans, straks Eindquest hier in de studio. Dan doen we er even een paar decibeltjes bij. Ik ga eerst even een rondje achter de bardel. Er zitten een aantal lieftalige dames. Daar ga ik aan met praten. Maar ze zullen ook nog even optreden ook. Hoi, hoe is het toe? Hidda. En doe? Nienke. Daar komt me bekend voor. Ja. Dag Denise. Denise. Leukste beste. Hoe is het? Nina. Fokelien. Nou is dit een programma dat is op radio en televisie, maar ik op radio dus. Dus ik schreef nu eens ben al die prachtig in het roos gekleed. En Denise, het had mij een goed doel te krijgen. Vertel maar even heel kwart en dan wordt straks het hele verhaal. Ja, en nou, ik hou van dansen, ik hou van mensen. En dit is onze kans om iets terug te doen naar het maatschappij. Dus we gaan Zumba dansen voor Pink Ribbon. Ja. Het was al een keer erin, maar dat is gewoon een soort traditie worden. Nou, dit is de tweede editie. De eerste was een paar jaar terug. Ja. Maar hopelijk kunnen we dit vaker doen. Ja, goed, we beginnen straks. Echt verschrikkelijk volle reclame voor mij. En Jim ging ook nog Jim gaan dansen, hè? Yes. Ja, Jim. Ja, vooral. Onthoor dat. Jim. Ik net. We beginnen uit Nijs. Ben wij eraan weer onderop met Eindquest en de dames. In de smelste stegen van Ljouwert. Op de heeste wegen van de Snitsermarkt. Op het drukste kruispunt van Drachten. Hij docht het altijd. En overal. Hij is sterk, hij is robuust, hij is onvermoeibaar, urenlang. En Nijenwieke kiest hem winnen. Hier bij Omroep Friesland, de stoere bouwradio. Doch mij on uw nagelnije radioquiz Friesland Boppen en maak je kans op deze radio. Wat winnen wol, mat harkje, Nijenwieke, Omroep Friesland. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Wilt u sms'en met uw kleinkind, whatsappen of snapchatten?
Foto's maken en video's bewerken of liever video's maken en foto's bewerken? Facebooken, faceswappen, facetimen, kokkerellen met uw tablet, winkelen met uw laptop, op vakantie met de e-reader, parkeren met uw smartphone of gewoon veilig uw computer updaten? Het leven wordt een stuk leuker als u een beetje digitaal fit bent. En SeniorWeb helpt u daar graag bij. Kijk op seniorweb.nl. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Kom wandelen in de Gelderse streken en ontdek het Gelderse goud. Loop een klompenpad en geniet van de natuur op de Veluwe. En ontdek historische stadjes en kastelen in de Achterhoek. Download nu de routes. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Droge huid door dalende temperaturen? Kom naar Trekpleister. Diadermine heeft gezichtsverzorging voor ieder huidtype. Nu alle Diadermine 1+1 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist, voor jou, ook online. De Gelderse streken zijn zeldzaam fotogeniek. Ga jij graag met je camera op pad? Doe mee met de fotowedstrijd en win. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Gert Kluk met het NOS-journaal. De afgelopen 2 jaar zijn 3 mensen overleden en heeft een vrouw een miskraam gekregen door een listeria-besmetting. Ook zijn zeker 20 mensen ziek geworden. Het RIVM gaat ervan uit dat ze de besmetting hebben opgelopen door vleeswaren die afkomstig waren van fabrikant Offerman in Aalsmeer. De fabrikant kampt al langer met problemen. Vanochtend werden vleeswaren van Offerman teruggeroepen uit supermarkten en groothandels. Dat er 3 doden zijn, heeft het RIVM pas deze week ontdekt door een nieuwe onderzoeksmethode. De helft van de Nederlandse kaasexport naar de VS krijgt te maken met Amerikaanse importheffingen van 25%. Goudse en Edammer kaas met keurmerk staan niet op de lijst. Gisteren kondigden de Verenigde Staten importheffingen aan op allerlei Europese producten vanwege de steun van de Europese Unie aan de Europese vliegtuigbouwer Airbus. De gezochte crimineel Ridouan Taghi was ook betrokken bij liquidaties in de zaak rond de motorbende Carlo-Wago, zegt het Openbaar Ministerie. Het OM stelt dat hij een van de opdrachtgevers was van 10 liquidaties en pogingen daartoe. Op een tussentijdse zitting zei het OM verder dat Carlo-Wago 3 groepen had die liquidaties uitvoerden. Het aantal vragen om een coulancevergoeding van het CBR is deze zomer fors opgelopen. Tot eind augustus kwamen er bijna 1900 verzoeken binnen, bijna 1000 meer dan begin juli. De aanvragers zitten door een vertraging bij het CBR zonder rijbewijs en maken extra kosten voor een spoedaanvraag bij de gemeente. Veel ouderen deden zo'n spoedaanvraag omdat een verplichte medische keuring veel te lang op zich had laten wachten. Het doek is gevallen voor wielerploeg Roompot. Het team heeft geen nieuwe hoofdsponsor kunnen vinden en moet daarom stoppen. 11 renners zijn nog op zoek naar een nieuwe ploeg. Roompot werd in 2015 opgericht door onder andere Michael Zeilaert, Michael Bogert en Erik Breukink. Het weer buiig, ook af en toe zon. Het wordt maximaal 15 graden. Vanavond en vannacht brede opklaringen. Morgen zonnige periode en vrijwel droog, dan 13 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus in de studio een optreden van Anquest. Dus pittige rock, ik je vertel. Maar dat wisselen we al met 2 singer-songwriters. Ik ben on tour, ze komen van het Boeteloon. Rachel Reese en Jessie Lefevre. Straks in Noorderwind Live. Het komen de oren. Je krijgt meer voor elkaar met een NVM-makelaar. Want een NVM-makelaar heeft meer overzicht van de huizenmarkt, meer expertise in huis om risico's te herkennen, zoals vaak voorkomende gebreken, meer kwaliteit, omdat hij het NVM-keurmerk draagt en kan jou dus ook meer zekerheid bieden. Vandaar, je krijgt meer voor elkaar met een NVM-makelaar. Vandaag samen duiken in het tropisch zwemparadijs. Morgen een dagje naar Disneyland Parijs. En overmorgen de Eiffeltoren bezoeken. Ontdek Village Nature Paris. Een unieke Centerparks-beleving waar iedere dag voelt als een nieuwe vakantie. Ontdek meer op centerparks.nl. Centerparks. Echt even samen. Kom op 5 oktober naar de NVM Open Huizendag. Kijk op Funda voor de deelnemende huizen. Hi, ik ben Aart van Snoeren. Elektricien, maar ook boekhouder en chauffeur. Een alleskunner, net als mijn Citroën bedrijfswagen. Citroën bestaat 100 jaar en trakteert. 5 jaar 0% financiering. Zoals op de Citroën Jumpy met een laadvermogen tot 1535 kilo. Gekozen tot bestelauto van het jaar 2020. Kijk op citroën.nl. Citroën.
Het is weer vreemde midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Ik zeg al, dwarsplein, er komen een heel soort mensen del, jong, oud, muzikanten. En sommige mensen die prachtig dansje kennen. Nou, dat moet je zien, ze stijve harkers meisjes. Goed, ik let het aan zo mooi voor de dames horen hier. Denise Rivera, wat voor ploeg dames heeft mijn naam? Is dit de vaste dansploeg of de mensen die kist? Nou, het zijn eigenlijk 2 meiden van D-Drive. Ze hebben geholpen met de hele organisatie. Okay. Dus we zijn heel dankbaar aan D-Drive. Fokkelien is echt een fantastische vrouw. Ze doet van alles, van politiek tot... nou, vertel maar wat je allemaal doet. Ja, vertel me, ja. Je had de hele miggie. Ja, ik hou het heel kort. Ik ben praktijkmanager van de orthodontsiepraktijk in Leeuwarden. Okay. Ik ben CDA gemeenteraadslid van de gemeente Leeuwarden. Kijk. En ik ken trouwens gewoon Fries en ik ben skierpenhoudster. Ik heb Lietse Franse Wessanties. Dus, volle hast? Nou, 10. Jeetje, de prachtig man. Ja. En dan komen we naar je lampjes in het voorjaar, maar dat moeten we afwachten. Je wordt eerst in het roze om te dansen. Ja, ik doe ze al jaren eigenlijk bij Denise Zumba. En het is nooit echt perfect, ja, dus ik weet niet wat je maar verwacht, die Denise wel. Maar het is lekker doen, het is lalmaat, het is ontspannen. Het jouwt altijd energie. En dat is gewoon, ja, dat is prachtig. Dat wil je meestal mooi aan. Don't worry, dit programma geeft een passie. En dan belet ze niet. En vooral... En Nina is ook een hele goede danseres. Ze geeft ook wel lessen door de stad voor... kinderen van, ja toch? Allemaal druk. Onder andere, ja, mensen ook met een verstandelijke en lichamelijke beperking, die geef ik ook les in aerobics. Ja. Dus ook voor het goede doel. En ja, hier sta ik om mensen een beetje te reminden om bewust te zijn met je lichaam. En ja, dat het heel belangrijk is om af en toe even... bij je lichaam stil te staan, even te voelen. Het liefst elke dag natuurlijk. Even goed onderzoek te doen. En, Gebeurt het nog steeds te weinig? Want er wordt natuurlijk al jarenlang wel voor adverteren. Maar samen natuurlijk, er zijn enorme campagnes geweest. Ja, het kind wordt vaker nog, maar dit is nog steeds nedig. Ja, ik denk dat er hier te weinig onderzoek naar wordt gedaan. Ja, hè? Ja, 1 keer in het jaar, hooguit. En ja, dat is wel heel erg belangrijk dat daar meer aan besteed wordt. En voor het goede doel dat er ook meer financiën komen om daar werk van te maken. Ja, zeker. Ja. Goeie zaak. Nou dames, leuke studieopdracht. Hoeveel studiepunten krijgen? Nou... Is er wat mij te vertellen of net? Nee, dat niet. Nee. Maar wel goed doel. Ik kan me voorstellen dat je hem voortendaags enthousiast in. Ja, tuurlijk. Ja. En een heel georganiseerd, hè? Ja, zeker. Ben je McDonald's of net? Nee, ik heb zelf wel op dans gezeten, maar al heel lang niet. Ja. En Nienke zat op de theateropleiding, dus daar moet je ook dansen. Dus dat was nog wel een beetje... Hè? Ja, we kunnen wel bewegen. Ja. Moest er even losmaken. Ja, zeker. Dat komt goed. Ik kom straks weer bij hem. Hartstikke mooi, want hoe en wat, het verhaal en het goede doel natuurlijk. Maar ik ging eerst weer naar de band die kleerst dit. Tenminste, dat hoop ik maar. Ben je hem klaar? Ja, we zijn klaar, ja. Nou, stel je hem zelf even voor. Wij zijn Enquest. Ja, dat dacht ik al. Ja. Maar hoe heet je hem? Ik ben Mario. Ja, hoi Mario. Hoi. En waar is mijn naam? Ik heb met hem Tjeerd. Ja. Nou ja, oké, 4, 5 snaren bas. Ja. Henk op drums. Ja. Zijn broer André op toetsen. En onze jonge knaap hier Robin op gitaar. Ja. Hoe lang bestaan je al? Wij bestaan aankomend juni 10 jaar. Okay. En hoe is het begonnen? Ik mij de muziek die je nou speelt? Of zit daar nog wat een ontwikkeling in? Nee, Tjeerd en Henk die waren eigenlijk in die periode met een project bezig. En daar binnen André en ik die stapten toen uit de vorige band weg en ben wij erbij instapt. Ja. En wat strubbelingen had met juist de gitarist erbij te vinden. En op een gegeven moment kwam Rob. Het klassieke muziekverhaal. Hè? En maar zoeken. En maar zoeken. Ja. Nou, we hadden wel een, maar die is op een gegeven moment die was altijd eigenlijk buiten het land aan het werk. Dus dat werkte niet meer. En toen is Robin erbij komen. Ja. En sindsdien ben wij sinds 2015 nou in deze samenstelling. Is het pittige rock? Is het al heavy metal? Welke kant zit wel? Nee, het is geen heavy metal. Nee, het zit wat meer... Wij noemen het maar progressieve rock. Ja, hij heeft maar toch een naam houden. Een naam hebben we. Ik bedoel, maar laat een ander maar beoordelen wat het is. Is het al je eigen werk?
Allemaal eigen werk. Ah, lekker man. Ja, zeker. Ben dat processen die het zwier binnen om nummers te schreeuwen? Nou ja, dus soms... Klappende dwaren, ruzie? Nou, bandvergaderingen? Dat nog net niet, maar iedereen wil eigenlijk wel zijn poot stief houden met de dingen die hij wil. Ja, of André komt met een idee, Robin komt met een ideetje en dat werken we dan uit. En de ene keer gaat het heel snel en de andere keer dan heeft het even wat voeten in de aarde. Maar... Je komt van het beeld of zo? Nee jongen, we komen uit Sneek. Oh, ik dacht ik een beeld. Kom op. Hoe heet het eerste nummer? Scourge of Existence. Ah, mooi man. Leuk om te binnen. Topband. En Quest live in Noorderwien. his head to rest and stares into the darkness. Spirits rise to take him away. His pain slowly fading, he feels a rush easing his mind. A smile on his face when he draws final breath.
Heerlijke band. Enquest. En het goede nieuws is straks zelfs nog 2 nummers dwaan. Ik ga naast eens nemen in volgende muzikale gasten. Ze komen uit Amerika. Ze ben aan tours. Ben met hun twaan. Maar toch even in brokjes even wat omdenken of vers voor het feestje. Nee, 6 oktober. Wat? 6 oktober, aanstaande zondag. Ja, aanstaande zondag, ja. Ja, het zijn op een gegeven moment allemaal data. Zijn vrede mee. Cele Skaaf, sinds ik er maar even bij van Jelve trein. Denise, wat wie voor jou eigenlijk bij de eerste editie de onleiding om je wat voor te doen? Wie er een bepaalde aanleiding? Nou ja, mijn oma is overleden aan borstkanker. En het is een probleem wat echt landelijk, wereldwijd is eigenlijk. Wat zeg ik landelijk? Dus ik wilde iets doen voor het maatschappij om iets terug te geven. En ja, ik vind dansen heel leuk en ik vind bewegen heel belangrijk. Het is heel belangrijk voor iedereen om goed te bewegen, goed gezond te blijven. Dus het is een win-win, weet je. Dus we gaan bewegen voor het goede doel, maar we willen ook motiveren, andere vrouwen motiveren om ook te blijven bewegen en gezond te leven. En vandaar dat ik Pink Ribbon heb gekozen, want natuurlijk het is wel de borstkankeronderzoek die ze allemaal hebben. Ja. En oktober is borstkankeraandacht, maand voor aandacht. Ja. Dus de donatie is €10, maar het gaat rechtstreeks naar Pink Ribbon. Dus we willen het allemaal belangeloos doen en voor het goede doel. Dus we vinden het een belangrijk moment om dat te doen. Net stinnen, maar erheen. Straks daar meer hoor. We praten nog en je hebt met je al. Helaas mensen om de radio ervoor hadden, dan wijs ik dus even naar YouTube of de verhelling. Je hebt nog lekker door met je al. Goed. Dat kondig ik vooral om. Dat ga ik lekker net mee doen. Ik ga naar mijn volgende gast. Ik ben blij dat ze er binnen. Jessie LeWave en Rachel Reese. I have to change Dutch to English now, so but it's going to be okay. Welcome to the show. How are you doing? Oh, hello. Thanks for having us. You're on tour? Good. Yes. This is our first. We got into Amsterdam yesterday, so this is our first day. And it's going to be a long tour here in Holland or Europe? Yeah, 11 days here in Holland. Yeah, or 10. I don't know. 10 or 11, same thing. They will bring you. Right. Which part from America are you? I'm originally from Oklahoma. We both are, and we live in Austin, Texas now. Because of the music? Yeah. We write there, and Jesse manages a studio there, and so all music, all different kinds. Did you meet in the studio, in the music scene? Or? We actually met in Nashville. I'm a songwriter, and so that's the place to be. So we met there through a mutual friend, and just started, writing together and playing. We played in a couple different bands together, and so yeah. And now on tour. Yes. How did it start with you? Did you raised in a musical family or? Yeah. Oh, sorry. Yeah, I always remember music. My mom played piano, and my grandmother played piano, and my mom used to go to all my gigs and play, accompany me and play piano for me. And so, I always did. And whenever I always knew as soon as I turned 18, I had to go where all the other musicians, the people that were probably like me were. So I went to Nashville and people of cities like that, of course. Why did it start for you? Because you had in Holland, very famous uncle, Jimmy LeWave. Beautiful songs he wrote, and he isn't living anymore. No, he passed away in 2017. It was a big shock. It was a really bad cancer, and he kind of kept it secret. But I came over here for the first time in 2015 on a tour with him. He was an inspiration to start with the music, or a little bit. I'm not really a songwriter or a singer. More studio, a guitar player. Yeah, I'm kind of a behind the scenes kind of talking about sounds. But still, having him in the family was he was kind of my musical idol for sure. I can imagine that. Okay, we talk later. You're gonna play first 2 songs. Which one you're gonna start with? We're gonna start with a song from my last EP, Siren. It's called "Settled Up." Okay, live in Noorderwind. Taking in the scene, quick scan of the room. First his eyes met mine, then they land on you. Filling in the blanks before we'd even said a word. Same old story, seen it so many times, with the truth laid bare in the flashing lights. Red, then blue, knew both of us had done our worst. They keep asking, but I'm not talking. They keep pushing, but I won't budge. Call it one last act of redemption.
just keep saying I don't know. Yeah, I don't know. They keep asking, but I'm not talking. They keep pushing, but I won't budge. Call it one last act of redemption. Call it a score we settled up. Neighbors standing in their yards, saying it just don't make sense. They're not the only ones who never saw it coming down to this. They keep asking, but I'm not talking. They keep pushing, but I won't budge. Call it one last act of redemption. Call it a score we settled up. Thank you. Thank you. I should say Donkeyville. That's one of the 3 words I know. Dutch is hard. Damn right, I've been drinking and I'm not stopping anytime soon. Damn boy, what were you thinking? Like I wouldn't find out the truth. Ego needs a lot of tending, and I did the best I could do. I know no one's perfect, but this is low even for you. This ain't something that a dozen roses and 100 sorries can fix. Ain't no way you can make it better. I know every one of your tricks. Guarantee she's not the first, and she won't be the last. So you can shove this dozen roses right in the trash. I'm sure you were certain your luck could never run out. Guess every dawn has its day, but now the sun's gone down. This ain't something that a dozen roses and 100 sorries can fix. Ain't no way you can make it better. I know every one of your tricks. Guarantee
I can take it from here. This ain't something that a dozen roses and 100 sorries can fix. Ain't no way you can make it better. I know every one of your tricks. Guarantee she's not the first, and she won't be the last. So you can shove this dozen roses right in the trash. Thank you. Ah, prachtig. Jessie LeWave en Rachel Reese. Straks doen ze nog nummer. Thank you. See you later on the show. We gaan eerst naar het Nice. Lekker een weekendje weg of nog even genieten van de zon? Ga zorgeloos op reis met een doorlopende reisverzekering van de Friesland. Het hele jaar goed verzekerd vanaf 1,75 per maand. Regel je reisverzekering makkelijk en snel op defriesland.nl/reis. Hond Bink was zwaar verwaarloosd toen we hem vonden. De dierenbescherming redt elk jaar tienduizenden dieren die onze zorg hard nodig hebben. Steun de dierenbescherming met €3 per bericht. SMS dier naar 4333. Heb je een zorgverzekering bij de Friesland? Dan krijg je 10% korting op je reisverzekering. Ga zorgeloos op reis en regel het makkelijk en snel op defriesland.nl/reis. Kom cultuurproeven in de Gelderse streken. Bezoek eeuwenoude Hanzesteden en prachtige kastelen op de Veluwe. Of geniet van inspirerende kunst en cultuur in musea in de Achterhoek. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Hallo, ik ben Stijn Hoppenbrouwers, een van de Electroworld-ondernemers bij u in de buurt. Bij mij kunt u onder andere terecht voor alles wat koelt, vriest, kookt, wast en droogt. Samen vinden we voor u de beste oplossing. Electroworld, mooi voor elkaar. Kijk voor een winkel bij u in de buurt op electroworld.nl. Piet Mondriaan, Karel Willink, prachtige kastelen en rijke cultuurhistorie? Je ontdekt het in de musea in de Achterhoek. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Geniet vanaf het begin bij Grando Keukens en Bad. Met een vakkundig en echt persoonlijk advies laten wij uw keukendroom uitkomen. Grando, koken, baden, genieten. Het is oktober en ik stoptober. Alle stoppers, veel succes. Je kunt nog steeds meedoen. Ga naar stoptober.nl en meld je aan. Stoppen doen we samen. Het is woonmaand bij Grando. Ontdek de spectaculaire voordelen op grando.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asis verder met onder andere de rockklanken van de band Enquist. Maar eerst het Nijs, uit de provincie mij Jan Dirk de Haan. Goedemiddag. De stichting Dwarpshuis Parageer, Hieslem en Dertjem krijgt €50.000 van het Waardfonds voor het aanpassen en uitbreiden van het Dwarpshuis in Parageer. Door de aanpassingen krijgt het gebouw meer mogelijkheden en wordt het geschikt voor verschillende doelgroepen. Maar ook kost de verbouwing en uitbreiding €250.000. Parageer krijgt maar de €50.000 de hoogste bijdrage uit het Waardfonds die er is voor zulke projecten. Het fonds docht een oproep van meer aanvragen van subsidie. Die kunnen nog rond de mei vreed 13 december inzinnen worden. De plan moet de leefbaarheid of de werkgelegenheid bevorderen of zorgen dat de omjouwing van het waardgebied er mooier uitkomt te zien. Verhuizen is soms wat meestal al een uitdaging, maar een kringloopwinkel verhuizen, daar komt heel wat bij zien. Daar rond de tijd is er in Drachten het werk om de kringloopwinkel hard in Friesland uit te brengen naar een nieuw gebouw, het oude Gamma-gebouw. Van de morgen weer de officiële opening en dat lukt meestal uit de wiede omjouwing. Gewoon zelfs uit Emmeloordwaai. Directeur Jelmer Kooistra weet wel waarom wat zijn kringloop zo'n succes is. Nou, wij hebben natuurlijk een unieke formule. We gaan nergens geen prijzen op staan, want wij zijn hier in de Waarden. En een Waardpiek die betaalt nooit wat erop staat. Dus we hebben al die zijn nergens prijzen op staan. Mensen komen bij de kassa en we maken samen een prijsje. En dat is dus één prijs van het totale aantal goederen die ze kopen.
In de Wenhoes om de Evert Slimstraat in Sint-Anne had van de Moon brandwest. De brandwacht weer goud te plakken en kon voorkomen dat het huis aanbrandde. Er is wel reken en waterskeer. De bewoners konden direct op tijd uitkomen. Ze hebben een opvang in de buurt. Hoe de bron ontstien is nog net bekend. De bouwsector maakt het hem grote zorgen over de stikstofproblematiek. Als er net gauw een oplossing komt voor de impasse, dreigt het ontslag van 10.000 bouwvakkers. Martin Cornel, bestuurslid van belangenorganisatie Bouwend Nederland, denkt zelfs aan een herhaling van de crisis in 2008. Als het nood tot stilstand komt op het hele front en dat er dus niks meer gebeurt, nou dan hebben we een gigantisch goudtorieel hier. En dat is, dat jouw dus meeste zorg. De autocross bij Blauwhoes gaat snel net terug. Het veld en dan benamen het parkeerterrein en het rennerskwartier binnen te Wiert. Er komen geregeld zo'n 3.000 tot 4.000 mensen op de races aan. Na de Rijnbui van de morgen is het veld zo wierd worden dat het net meer opdroeg kan voor snijns. Dat denkt de Agda van de organisatie. De wedstrijd bij Blauwhoes wie de laatste van het seizoen van de FHC, de Friese Autocrossclub, zal net meer inhellen worden. Hoe zit het dan verder met het waar? Nog van de middag hebben we meest beroemde loft en uit een drogerijn of lichterrein. De wind is matig rond vrij krachtig en die komt uit het eerste tot het zuidesten. En de temperatuur luidt om de 12 graden heen. Joen, bloter kans op buien. Morgen misschien morgens nog een bui, verder aardig droeg. De zinnen erbij, de wind komt morgen uit het eerste en is matig. Temperatuur morgen 13 tot 14 graden. Snijn eerst nog een soort bewolking. Het bloot naar alle grachten wel droeg en de temperatuur snijn aan de lege kant zo'n 12 graden. Dat wie het nijs voor nou. Meer nijs er roer een oren weer op de radio. En Wielers kist terug op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Nou dadelijk weer verder mooi Noorderwien. Inspiratie en handige tips van in Tuin vindt op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en fabeltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Tij in de buurt op terrassentrends.nl. Als jij je alleen voelt, dan kan een praatje soms het verschil maken. Heb jij behoefte aan een praatje of een goed gesprek? Bel nu 085 007 7770 of kijk op eenpraatjehelpt.nl. Bel 085 007 7770. Een initiatief van de Luisterlijn en Inclusio tijdens de Week tegen Eenzaamheid. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl. Een 9,3 voor Regiobank. Volgens recent onderzoek van de Consumentenbond zijn Regiobank-klanten weer het meest tevreden over hun betaalrekening. Ook voor service en online bankieren krijgt Regiobank de hoogste cijfers van alle banken. Open ook een betaalrekening bij een zelfstandig adviseur bij u in de buurt. Regiobank, uw bank dichtbij. Voor een hypotheek en al jouw bankzaken ben je welkom bij K. Venema Assurantiën in de Westrijn. Wij binnen jouw bank, Regiobank. Omroep Friesland, En wij gaan lekker terug met Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. De band zit er al wel klaar voor. Straks ook nog een optreden hier van de dames die hier achter de bar zitten. Party in Pink Friesland. Komende snijn dus in Seelenskaaf. Ik maak er maar gewoon even reclame voor, want het is echt voor het goede doel. Omdenken voor borstkanker. En dan is het vanuit jouw vertrouwen echt Zumba. Met Denise Rivera, Marten van der Meulen, Nina van der Meulen, George Hurkens, Esther van der Bos, DJ Erwin, Dance Company 048, nog volle meer. Straks is ik nog optreden hier. Maar ik ga eerst naar Anquest. De zanger die ik beledigde, dan ben je snitser en dan maak ik hem van beeldkruid. Excuus. Het is die vergeten. Ja, is mooi. Al een tijdje dwaande dus. Ja. Een bluesband, we hier in het eerste horen, die kunnen wel eens in een kroeg ergens zitten en dat soort dingen. Jim zit toch in een specifiek genre. Hij mijn grut circuit, weet je, meer spelen of juist net? Valt tegen. Ja. Voor onze soort muziek valt dat tegen. Ja. Mensen willen het vragen. In de kroeg willen ze bekende dingen horen. Dat bedoel ik. En je pakt het toch uit. Ja, maar ja, klaar. Jij vindt het machtig, hè? Ja. Maar we hebben in ieder geval 2 november staan we top en 12. Nou, ik bedoel, dan kom je toch nog eens ergens in de kroeg. Maar eerder wat een circuit, dat lijkt me hartstikke dreig. Hier in Nederland is het moeilijk. Ja, de lietse wereld, hè? Ja. Ik heb het idee dat in Duitsland wel wat grutter is. Hè? Ja, Duitsland, België, daar loopt dit soort muziek wel wat beter. Maar ja, daar is de markt ook gigantisch verzadigd met bands natuurlijk. Ja. Dus, en dat is hier ook zo. Dus ja, het is moeilijk. Maar ja, het is een hobby. En we binnen leuk iedere week even een avondje oefenen. Ja, want hij met vaste oefenen, ja? Ja, wij hebben een vaste oefenavond op dinsdag. Okay.
En dat is eigenlijk al vanaf het begin zo'n beetje. Ah, leuk man. En jij, we staan natuurlijk even bij de Vrouwenweg. En je speelt je leuk. En hast toen in een oren band nog gezongen? Dat is een goede strat voor, man. Hiervoor zat ik samen met André in Time Exposure. Dat was een symfonische rockband. Ja. En daar heb ik dan 15 jaar in zitten. En André zat er 20 jaar in. Ja. Ah, leuk man. En zij komen wat uit de blues en de covers en alles. Op een gegeven moment is het toch ook leuk, hè? Hartstikke maar. Welk nummer gaan we dan? We gaan even een bellen doen. Fear of Losing. Oh, daar ben ik altijd voor. Enquest live in Noorderwien. Painting shadows on the wall, the dance of life reflected in the night. Your skin so soft, your lips above my face, the sound of your breath, a symphony of love. You whisper sweet words I like to hear, the sweet voice of an angel takes away the fear in the night. The warmth of your embrace will keep me safe in your arms. Pain will disappear. Please take away the fear of losing. A stir awakens me. I'm staring in the dark. The dream is gone. The feeling fades away. The cold sings a sad song in the night, a melody of fear is playing in my mind. In the night, your shadow on the wall so far away. In the night, the storm inside my head is driving me insane. Every time I close my eyes, I see our future slowly fading, like the rain will wash away the writing in the sand. And every time I close my eyes, the fear inside is growing stronger. I can take the pain no longer, it's tearing me apart. The moonlight mourns the absence of your shadow on the wall. The light reveals the emptiness
Please take away the fear of losing you. Dankjewel. Wow, prachtig. Eindelijk straks doen ze nog een nummer hier. Geweldige, mooie live muziek hier in de studio van Noorderweer Live. Nou, we hadden al een proto hoe de komende weekend aan kist. Hij weekend dus die opera. Voor de zaterdag binnen daar nog kaarten voor. Komende snijden Mieke is in ieder geval een serie Skaaf. Van Jelvertrein tot Jelverseizen binnen dwarren daar hier. En dan wordt er feest vierd. Ja, wat ging precies dwarren eigenlijk, Denise? Nou, mensen komen binnen. We hebben een fantastische DJ. Daarna beginnen we met Zumba. We hebben fantastische prijzen ook wel. Wat is Zumba? Wat is Zumba? Hele goede vraag. Jij hebt het meegedaan vorige keer. Ja, maar doe maar eens uitleggen. We hebben jou net gezien op YouTube. Nou, Zumba is eigenlijk gewoon fitness met dans. Dus eigenlijk dans je en beweeg je met lekkere muziek. Maar eigenlijk doe je heel veel voor je lichaam. Want je werkt echt alle spieren. Alles wordt bewogen. En als Steve Hark best als mij, want ik doe wel een sport, maar ik zit al eens Steve op zijn racefiets. Ja, maar... dat is maar hier in beweging, hè? Meer is ik net. Jij moet vaker komen naar de Zumba, dan word je heel soepel. Ja, maar dan heb ik nog gezongen. Dat is doodeng. Oh. Nee, maar dat wordt echt een Zumba-middag. Dus het wordt echt met DJ's en het wordt elk gewoon constant lekker bewegen. Lekker bewegen. Zoals je hoort een beetje eruit. Absoluut. En we hebben prijzen, wat ik zei. We hebben ook een optreden van 058 Dance Company. Die komen ook een show geven. Maar mensen kunnen ook gezellig gewoon kijken en genieten. Zijn is ook oké. Kinderen zijn welkom. En de thema is roze. Dus... graag in het roze, hè? Graag in het roze. Jij hebt niks roze aan, dus ik heb wel een klein armbandje voor je. Nou, doe maar om. Succes. Ja. Ik had de microfoon nog in de hand. Oh, deze hoor ik. Nou, die hoor ik er heel lang om. Dat beloof ik je. Ja. Helemaal mooi. Dans je met ons mee? Of, Nee, dit wordt een mooie clip. Dit monteren we nog uit voor de social media, dames en heren. In gedachten ben ik erbij. Oh, helemaal goed. Helemaal goed. Wat je wil. Play the music, DJ! Get this party started on a Saturday night. Everybody's waiting
Snijd een beetje, want daar doen we het voor het goede doel, dames en heren. Je bent fantastisch. En dit is pittig, dit is sfeer. Ja, dit is leuk. Ja, het zweert op elkaar. Het helpt goed. Dames en heren, ik ga er vooral heen, want nogmaals, het is natuurlijk voor het goede doel. En het wordt een prachtige, mooie Zumba-mikje. Denise en de dames, dank je me wel. We gaan het nog wel even delen op social media en dan knip ik Michel er gewoon uit bij deze. Hartstikke mooi. Goed zo. Doei, dankjewel. Goed zo. Mooi. Dat weer het bewegende gedeelte. Beginnen we naar de singer-songwriters. Dan neem ik ze maar even. Rachel, is it right that your last album was called West? Yes, that's correct. Okay. You worked hard on it, writing all by yourself, or do you write with others? I wrote all of the songs by myself except for one I co-wrote with a friend, which is the one I'm going to sing next. It's called Bitter End. But yeah, most of them were by myself. It wasn't planned that way. I have a lot of really great songs that I've co-written with friends and other writers, but it just worked out. They just seemed like those ones were the ones for the record, so yeah. Nice. You're now playing a couple of times in Holland and then go back to America, or do you have more tours? Right now, we're just going to be here for the next 10 days. So we're just doing a Dutch tour right now. So we came last year and did something similar, and we just had so much fun and enjoyed it so much. And so we were really excited to get back. And last time we were playing, it was like, oh, here's some kind of new songs. And so now we're coming back and with the... Well, you can build something up with your audience, isn't it? Yeah, and we love it here. People are so great and it's beautiful. And so we couldn't wait to get back. Still coming. Just come on. Play one song, please. Cool, yeah. We're going to sing a song called Bitter End. Okay, live in ordering. Even if I try, I can't remember why you said it. Even if you could, I don't believe you take it back. Didn't need the ring, I didn't need a thing but you. Unknowingly broken, too good to be true. Weren't you my love? Weren't you my love? I was right there. I was right there till the bitter end. Till the bitter end. I was right there. I was right there till the bitter end. Till the bitter end. Twisted, turned me into what you thought you wanted. But you could never make peace with my past. All those years accused it was you that his ghost haunted. Should have known we never stood a chance. Did we, my love? Did we, my love? I was right there. I was right there till the bitter end. Till the bitter end. I was right there. I was right there till the bitter end. Till the bitter end. Hard proof the truth was no match for your pride. Couldn't see I was always on your
tried. I can't remember why you said it, but you said it. And even if you could, you wouldn't take it back. Thank you. Hartstikke mooi. Rachel Reese and Jesse LeWave on tour. I will announce your tour dates in the next hour, okay? I hope to see you again. Thank you very much. Yes, we will be back. Have a good time. Keep us away. Thank you. For having us. Thank you. Thank you. Applaus, dames en heren. Jawel, prachtig mooi. Hoe dit soort mensen naar de wereld reizen en hier in de Noorderwien-studio te lonen komen. Bij een geweldige Anquist band. Leuk man. Ja, leuk. Je bent echt liefhebbers dus. Ja. Gewoon lekker spelen, nummers schreeuwen. Nummers schrijven. Gewoon ding doen is het best zin hard. Domme ouwe hoeren. Oh, heerlijk. Ja. Daar ben ik heel goed in. Ja, daarom. Wat weet je me het laatste nummer alweer helaas, maar hoe heet het? Coming Darkness. Ja, op een gegeven moment werd het te relaxed haast, hè? Ja. Ik geef maar wat spelen hier. Dames en heren, Anquist! Here we
Dankjewel. I love it. Enquest. Jongens, hartstikke bedankt. Hoe ben je te vinden op internet? www.enquest.nl. Vrienden van Enquest op Facebook, Enquest op Facebook, YouTube. Ja. En hoe heet het andere ook alweer? Soundcloud. Ik vind hem te gek, jongens. Tot de volgende keer. Dit weer Enquest, dames en heren. Dankjewel. En nou op naar het Nijs. In de smelste stegen van Ljouwert. Op de heeste wegen van de Snitsermar. Op het drukste kruispunt van Drachten. Hij docht het altijd. En oeral. Hij is sterk, hij is robuust, hij is onvermoeibaar. Oerenlang. En Nijenwieke kiest hem winnen. Hier bij Omroep Friesland. De stoere bouwradio. Doch mij on uw nagelnije radioquiz Friesland Boppen. En maak je kans op deze radio. Wat winnen wol, mat harkje, Nijenwieke. Omroep Friesland. Zeker heeft de autoverzekering voor jou. Want zelfs voor helden in het verkeer zit een ongeluk in een klein hoekje, toch? Sluit jouw autoverzekering af op zeker.nl. Vanaf €10,77 per maand. Zeker.nl. Veel verzekering voor weinig. Kampeerliefhebber, kom naar het grootste kampeer-event van Nederland en laat je verrassen door alle primeurs en aanbiedingen. Kom naar de Kampeer- en Caravanjaarbeurs in Utrecht van 9 tot en met 13 oktober. Kunt u zich een leven indenken zonder smartphone? Wij denken dat elektrisch rijden even populair wordt. En met de Jaguar I-Pace, de eerste elektrische World Car of the Year, zetten wij de toon. Ook financieel, want met de I-Pace Business Edition wordt zakelijk rijden nog aantrekkelijker. Financial lease vanaf €599 per maand, inclusief laadpunt en netto bijtelling vanaf €299. Meer informatie op jaguar.nl of bij de dealer. Jaguar, the art of performance. Ga voor kaarten met korting naar kampeer- en caravanjaarbeurs.nl. Je kunt niet meer lopen, je wordt 's nachts wakker van de pijn. Pijnstillers helpen op een bepaald moment ook niet meer. Toen ben ik bij DC-kliniek gekomen. Heel ontspannen. Het resultaat, dat was heel snel, een paar dagen al. En dan ben je er vanaf. Ik ben eigenlijk pijnvrij. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten voor bijvoorbeeld pijnbehandeling zonder lange wachtlijsten. Kijk op dcklinieken.nl. Gezond met Kruidvat. Huid, haren en je energieniveau ondersteunen met biotine? Wij helpen je. Met de nieuwe Lucovitaal Biotine 10.000 microgram forte zuigtabletten. Biotine helpt huid en haren gezond te houden. Nu alle Lucovitaal 1+1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Zo lekker smaakt de herfst bij Laplace. Want ons nieuwe herfstmenu zit vol met pompoen. Proef de romige pompoensoep, vega pompoenburger of pumpkin spice latte. En we hebben heerlijke dagverse deals. Zoals smeuïge pumpkin pie met koffie of thee voor maar €3. Laplace, zo smaakt vers gemaakt. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Marnix Sampers met het NOS-journaal. Het kabinet trekt honderden miljoenen uit om de stikstofcrisis aan te pakken. Bronnen melden aan de NOS dat het gaat om zeker €500 miljoen. Het geld is onder meer bedoeld voor natuurherstel, het uitkopen van boeren en om de bouw aan de gang te houden. Gisteravond hebben de coalitiepartijen afspraken gemaakt over een pakket aan maatregelen. De ministers zijn nu bijeen om knopen door te hakken. Een deel van de luchthaven in Glasgow is een aantal uur ontruimd geweest door een verdacht pakketje in een KLM-toestel. Het bleek te gaan om een lekkerd pakket vaccins. Om wat voor vaccin het ging is niet bekendgemaakt. Volgens KLM zijn de passagiers niet in gevaar geweest. Het toestel uit Amsterdam landde vanochtend rond 10:30. Na onderzoek werd het vliegveld weer vrijgegeven. Het gif fipronil is waarschijnlijk de oorzaak van de dood van honderdduizenden bijen in biezenmortel bij Tilburg. Afgelopen zomer stierven meerdere bijenvolken bij imkers in de buurt van het dorp. Na doorzoekingen door de NVWA zijn 3 verdachten aangehouden bij een sierteler en een leverancier. Ook werd landbouwgif en administratie in beslag genomen, meldt het Openbaar Ministerie. Fipronil leidde 2 jaar geleden tot een crisis in de pluimvee-industrie. Miljoenen eieren en kippen moesten worden vernietigd en afgemaakt. Het doek is gevallen voor wielerploeg Roompot. Het team heeft geen nieuwe hoofdsponsor kunnen vinden en moet daarom stoppen.
11 renners zijn nog op zoek naar een nieuwe ploeg. Roompot werd in 2015 opgericht door onder andere Michael Zeilaert, Michael Bogert en Erik Breukink. Deze zomer maakte hoofdsponsor Roompot Vakanties bekend uit het wielrennen te stappen. Het weer, vanmiddag grijs en regenachtig. In het zuiden af en toe zon tussen de buien door. Het is 10 graden in het noorden en 15 in het zuiden. Morgen is het vrijwel overal droog en zijn er zonnige perioden. Zondag weer meer bewolking met later ook perioden met regen. In het noorden blijft het vrijwel droog. Dit was het NOS Journaal. Azus, nog 1 uur van Noorderwind live. Onder andere met een aantal tribute-artiesten. Maar we hebben een fantastische gitarist, bluesgitarist uit Amerika op visite. Hij is mijn hele band hier. Hij heet Dave Fields. Dit alles en nog volle meer graag. Nee, de reclame. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg en het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Kom cultuur proeven in de Gelderse streken. Bezoek eeuwenoude Hanzesteden en prachtige kastelen op de Veluwe. Of geniet van inspirerende kunst en cultuur in musea in de Achterhoek. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Bath & Body. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutem. Ontdek de rijke historie van de Hanzesteden. Kom cultuur snuiven tussen monumentale panden en in historische musea. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Nieuw bij Kruidvat. Nivea Hairstyling voor het creëren van je eigen look. Spray, style en go. Nu 50% korting op het hele Nivea Hairstyling assortiment. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Kies nu voor de 100% elektrische Opel Ampera E. Met de E van eerste in zijn klasse. Dankzij een actieradius van 423 kilometer. Plus je profiteert 5 jaar lang van 4% bijtelling als je nog dit jaar gaat rijden. En dat kan, want de Opel Ampera E is direct leverbaar. Dus op naar de Opel dealer. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Werd op dit staat een band binnen, komt die maar nog even ombouwen. Zal straks nog spelen. You got 20 minutes, guys, so no problem. How you doing, Mr. Fields? Good. How's it going? Yeah, great. I'm so excited to be here. Good to have you on the show, man. Take your time. Er mag nog een drummer, maar nog een soundcheck. Komt helemaal goed. We hadden Tattoo Richard nog, dames en heren. Die had een soort tribute, Jonne. Met al die tribute-artiesten. Dat wordt geweldig, kan ik je vertellen. Sweet Carol. Nou ja, dat is werk inderdaad. En we beginnen Lied. En er zijn een aantal finalisten van dit hier uitkeren. En een van die finalisten die zit je van een beetje, want we doen in alle programma's elke dag elke soort voorstel rondje met al die finalisten die dan live optreden in oorprogramma's. En Joert bij u is de gast Sina Keuning. Hoi. Hoi, hoi. Welkom bij Noorderwind. Ja. De meester even smak, want de wie kijkt wat appeleten, zeg ik, hè? Ja, ik hoef val die. Hele beetje niks, hoor. Weet je wat? Nee, maar. Ja, dat ben ik wel. Ja, nee, maar. Maar wij willen eerst wat oorzaken of wat over hoe zit het? Nee, prima. Ja? Geen probleem. Okay. Stel jezelf even voor. Je bent finalist bij Lied. Maar waar kom jij? Ik kom van oorsprong uit Marrewoord. Ja. Thans Damwoude. Ja. En dit het veske is maken van toneelstuk. Okay. Ik kom uit een artistieke buurt steeds, met de Oranjewiek en de Gisbert Japikstritten. Ja. En Ike Kaastra maakt een toneelstuk. En dan hier een veske nodig. Dan hebben we Eeltje Hettinga vregen, die ben het ook in de stritten. Okay. Van wie moet eigenlijk een veske hebben. Er moet iets hoe vogels in zitten, hoe deeën en loslitten. Ja. En dat is dit veske worden. En ik ga de muziek ermee maken. Hoe lang jongstal? Hoe lang spelenstal? 35 jaar of zo. Okay. Maar het is jongen, maar de piano speel je kwarten. Dus ik speel een simpel piano. Yeah. Maar nou ja, ik zong al langer. Was al eens vaker mij doen een lied? Nee.
Ik kan een paar edities mee, maar ik kon ik nog net. Wat leert onbelangrijk? Ik zeg lessen, ze zochten nog mensen. En toen dacht ik, oké, dit versje eerder. En toen had ik dat eventueel Wiebe ek en veel mij de finale meidie. Ik denk, nou, dan werk ik erop. Ja, werk ik erop. want dus zit je nou solo, maar dat was wat mij horen, muzikant. Zit je in groepen of best het liefst al in? Nee. Snijtemiddag speel ik met Jos Wiltjes in Den Bosch in de Ministerkerken. Om 11 uur. En dan hebben we een concert. Jos is gitarist. Dus hebben we duo. En hebben we een optreden met Ilse Hettinga. Dus snijtemiddag, 11 uur, de Ministerkerken. Dominee wij 34 in Den Bosch. Ja, maar het is goed reclame. Goed zo. Ja, nee, dat goed als je best. Fantastisch. En was natuurlijk lied winnen, of net? Op je minst, of net? Wel lekker meidwaan. Vind je het belangrijk nog? Ja, wat mij dan over zeggen? Ah, nee, ik zit Zit maar gewoon spelen? Gewoon spelen. Ja, ik hoor vol die, want ik kies in zijn, er komt pas later, maar ja, dan zo gaat het dan Noordwien. Stiet de piano, ik zal even zien uit de vleugel on stiet. Martijn stiet de vleugel on. Ja, stiet de vleugel on. Door te zangen, denk ik, maar even Rob maar wat. Ja, volgens mij wel. Ja, volgens mij kunnen we wel. Dames en heren, wij presenteren graag voor de finale van Lieds. Een van de deelnemers dus, Sina. Live in Noordwien. Het jacht. Het trillen draaft en het vlucht. Nog een keer, ja? Sorry. Meteen met de goede. Komt ie nog een keer. Het jacht. Het trillen draaft en vlucht. Vlucht mij de hazen door de greppels, maar wolken door het wetter en het roept. Neem met mij forever. Het jacht. Het laken tjongt en docht. Vlucht mij de douwen hoe de pleinen, mij ben in boemeltreinen. En het jongt, ik ben in vingerijnen. Maar jest is het jood, zat juster. Donker en wreed. Leeg als een leven zonder doel. Breed als een leefde zonder vuur. Wurg als de dagen zonder moed. Er is een dreemendij in die bestaan. Werd nacht het lied van liefde brengt. Dien het licht van dagen schijnt. Dien stem de klank van simmeneert, van simmeneert. Simmeneert. Het jacht. Het trillen draaft en vlucht. Vlucht mij de hazen door de greppels. Mij wolken door het wetter. En mij het vuur dat het een reket. En mij het vuur dat het een reket.
doet mij onlied. En dan zien je van de finalisten niet wij in de oorprogramma's, maar ook in Noorderwien. Dus vaststellers had door de week heen en Joerlijk op deze vrijdag mee. Sina Keuning. Nog even hoe snijden mee. Je levert er toch even reclame voor mij. Hoe en wat? Nou, in het kerken? Ja, in de ministerkerk. Ja? In Dan Woord en een concert met Jos Wiltjes op gitaar. En ik zongen. En afwisselend met Eeltje Hettinga, poëzie. Ja, de dichter. Hè? De dichter is vaderlands. Hè? Van het Heiteland. Ja, de dichter, zeker. Dichter van het Heiteland. Ja, goed. En Lied, best nog heel wat mij zou noemen als deze dwaan, om die een beetje tattarieren? Of ze denkt, nou, het zit er wel in. Vind ik wel prima zo. Het is een koelkal, steeds maar. Ja. Dus, ik is gewoon straks lekker zitten bij Lied en dan gewoon spelen, toch? Nou ja, dan kent best dat de band wie bij mij doet. Dus dan kreeg het wel een heel orkestje. Dan krijg je het wel een lager bij, ja. Kreeg wel een laag erbij. Dat is nog net wis? Nee, want door 15 mei... en dan wordt zien uitkeers. Hoe dat precies gaat. Oh, ik dacht dat dit de eindversie weer. Maar daar val ik nog 4 jaar. Meen ik al. Ja, oké. Dan ga ik mijn mails weer net goed lezen. Ik weet net, maar dat weet ik echt net. Daar kom ik op waarom. Dankjewel. Ik weet het echt net. Ja. Succes naar de mee. Dank u wel. En dit is nog mij de verhelling misschien waarom te zien op Snijdermond. Dan is het van Maggie dus. Ik zit er mee bij. Dank u wel. Goed, Sina Keuning. Ik ga naar een man die normaal gesproken tatoeages zet. Tattoo Richard, verneemt in Friesland en via de boeten. Hoe is het? Oh, best. Mooi man. Ja. Ik in Tieselin een appje van en maak het even goed vallen. Wij, Tribute to the Stars, hadden dit hier vanaf de trek alweer een soort tribute en disco night. Combineer je met die hier een oor, meisje al? Ja, kijk, Anne Hazes heeft het een paar jaar geleden bedacht, omdat er voor de 40, 50, 60 in de stad niet zoveel meer te doen is. Nee. En de eerste keer was een goed succes, de tweede keer was een succes. Ja. En we doen het dan voor de derde keer. Dus, en het wordt een combinatie met dansavond en tribute. Ja. En wat voor tribute artiesten kun je wel even verwachten? Dit jaar hebben we Engelbert Humperdinck, hebben Tom Jones, die staat hier naast mij. Ja, die zijn Tom Jones aan nog even. Ik zelf is zij de gek. Anne Hazes en Joppie van Tuinen die praten en doet het aan elkaar. Ja, geweldig. Ja, hartstikke leuk. En wat is in... Nou, ik probeer Elvis een beetje na te doen. Ja, Elvis. Ja, laten we het daar een beetje op houden. Ja, ja natuurlijk. Elvis-fan, dat neem ik gewoon. Ja, al lang? Ja, meer dan 45 jaar. Dus vanaf zo, hè. Dus, ja, de heel geliefde. Nou. Goed jongen, welk nummer is het aan? Dat is heel gek. Ik doe een nummer van Neil Diamond. Ja, want dat die is in de soundcheck krijg maar. Ja, nou ja, Elvis heeft heel veel gecoverd in de jaren 70. En dit was er een van, ietsje sneller als het origineel. Ik ben ook een groot Neil Diamond fan. Ja. Maar ja, ik vind het dan wel een heel vrolijk nummer. Een leuk nummer. Oké, nou, en dit nummer is de douane opnemen? Zullen we doen? 12 oktober is het ook, hè? Ja, het is 12 januari geworden. Is ietsje veranderd, maar... oh, serieus? Ja, dus door allemaal omstandigheden oh. is het helaas later geworden. We hebben dit gewoon zo gelaten. Ja, nee, natuurlijk. Altijd welkom. Maar dan kan het nog een keer oerdwaan dus. Ik denk, we doen het 2 keer, weet je wel. Ja, nee, graag. Nee, want even voor de mensen tussen seizoen met hun trein komen. Maar hier had een kaakontsteking of zo? Ja, Anne heeft een dikke kaak. En nou goed, en Dave de dingen ontplofte net. En nou, het was allemaal een beetje drama. Maar... Dave, kom er even bij. Ja, nee, Dave, mijn prachtig mooie hoed op. Doe links woord op George Michael. Hoi Dave. Oh, ik heb ook al wat anders gehoord. Ja, hè? Hoe heet ik alweer? Johnny Depp. Ja? Maar daar had ik een andere bril op. Oké, ja, dit lijkt op dit. Dat hoor ik trouwens op Corfu. Ja. Goed, jongen. Hey, maar ik geloof dat die memory stick met de muziek op die ontploft is ook. Ja. Ja, maar gelukkig hebben we overal internet. No? Oh, kies wel optreden aan? Ja. Oké, mooi. Tenminste. Ja, ze had daar kopieerd. Oké, nou ja, het is een show, je kan alles. Nou, ik ga lekker zitten, maar dit wordt dus 12 januari. Het wordt pas volgend jaar. Ja, sorry. Nee. Ja, ik heb nog een keer bij de dan kom je dan bij zijn trein. Helemaal goed. Maar we moeten hem al even, ja, dat vind ik net. Ja, we gaan het proberen, toch? Goed zo, ik ben helemaal benieuwd. Komt-ie! Where it began, I can't begin to know it, but I know it's growing strong. Oh, wasn't the spring, and spring became the summer. Who'd have believed you come along? Hands, touching hands, reaching out, touching me
touching you. Oh, sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe it never would, and now I look at the night and it don't seem so lonely. We fill it up with only two. And when I hurt runs on my shoulder, how can I hurt when holding you? One, touching one, reaching out, touching me, touching you. Oh, sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe it never would, and now, sweet Caroline, good times never seem so good. Thank you. Thank you very much. Goed zo. Nou, ja, we zonder reclamewijtje voor oktober, maar het wordt dus januari. Stel mooie boeven bij hem, heerlijk. Ja, ja. Ik hou er wel van. Per ongeluk. Kon niet anders. Maar waar is Dave? George Michael. Ik weet wat gaat er aan eigenlijk? Vraag het zelf. Ja, ik zal hem zo maar vragen. Wat was de vraag? Welk nummer is het aan? Het nummer heet After the Loving van... ja, van Michael. nee. Oh ja, wacht, sorry. Ja. Van de grootste ladykiller ooit op deze aarde rondgelopen, Engelbert Humperdinck. Ja. Nou goed. Maar ja, dat nummer is getiteld After the Loving, dus het is na de liefde. Ja, precies. Ja. Ja, okay. Zo, dit is de microfoon. Oh ja. Zet die... Nou, Dave is toch of David? Wat zeg ik nou? Zeg ik het goed? Alles is goed. Okay. Zullen we de band starten? Best een klaar voor net. En januari komt nog eens een keer weer om. Zullen we het zo opraden? Okay. Hij wil datum van januari of net? 12 januari? Mooi. Nou goed. Dit is hem. So I sing you to sleep after the loving with a song I just wrote yesterday. And I hope you can hear what the words and the music have to say. It's so hard to explain everything that I'm feeling. Face to face, I just seem to go right. 'Cause I love you so much that the sound of your voice kept me high. Thanks for taking me on a one-way trip to the sun. And thanks for turning me into a someone. So I sing you to sleep after the loving. Wash back the hair from your eyes and the love on your face. It's so real that it makes me want to cry. And I know that my song isn't saying anything new. But after the loving, I'm still in love
that makes me fall cry. But after the loving, I'm still in love with you. But after the loving, I'm still in love with you. Oh, but after the loving, I'm still in love with you. Dankjewel. Waar ben je fan? Maar ze gewoon elke week komen. George Michael die Humperdinck zongt, maar uiteindelijk toch gewoon Dave of David. Wat weet ik maar? Maak er me niks uit. Ik vond het fantastisch. Dat mag geen lekel is. Nee, we zijn helemaal gek. Goed jongens. Hij is wat lam. Ja, het microfoon donderde eruit. Daar moet een rem op zitten, maar hij doet het niet. Richard, komt er nog even bij. 12 januari, wij zijn met feestje horen eigenlijk. Hij heeft al een locatie. Danscentrum Oma Smits, doen we het altijd. Kom je maar even om en dan met zijn trein? Absoluut, 100%. Dat ken maar zijn fjorden. Oh, dat ken ik nog. Ja, die andere jongen ook even mee. Nou, we hebben wel even een app-contact, komt altijd door. Die Tom Jones. Ja, die moet ook nog even mee, ja. Tom Jones, Elvis, André Hazes en Engelbert Humperdinck. Ik ben er altijd voor. The Tribute to the Stars, 12 januari. Danscentrum Oma Smit. Dat is zo. Bloem even hingen. We hadden al fantastische muzikanten, jongens. Dave Fields met zijn band aan. Dankjewel. Hartstikke mooi, man. Ja, dit zijn toch de grootheden. Presley, Humperdinck. Ja, daar voelt het natuurlijk jammer dat Frank Sinatra er net bij zit. Ja, dat vond ik wel. Ik mis dat dan net. Ik wil. Dit is mooi, hè? Heel snel werden er al de veten tussen nu zo op, hè? Ja. Eerst Elvis, dan een skofke niks en dan nog een heel soort oren. Dacht het niet, vriend. En dan Sina. Eerst Tom Jones en Engelbert Humperdinck. Ja. Eerst misschien ik nog wel André Haas. Nou, nee, oké. Dus, maar het is mooi, hè? Want ik wist wat ik. Noorderwien is zo mooi laagdrempelig. En al die muzikanten die dan heel ingewikkeld mooi drumstellen komen en mooi gitaren. Nou, als je gewoon mooi zongen kennen. En dan denk je, ik wou geen donder hebben, al die ego's van gitaristen. En zo. Dan deze man, die komen gewoon. Ja, die hebben dat gewoon. Ja, er zitten wat muzikanten in autolootjes. Want de zelfkennis, de lach van de zelfkennis. En dan kun je een fantastische joen hebben. Ja. Wanneer weet ik? Januari? 12 januari. 12 januari, Oma Smit. Ja. Net stinnen, maar in de agenda zetten. Hartstikke mooi. Goed jongens, ik zie jullie straks. Ivo, we nemen elke week een podcast op. Komt naar jou nog even voor de Nice Sweats podcast voor u? Ja, vind ik best. Vind ik altijd gezellig. Ja, dat is wel. Maar ik nou, straks hem. Oh, oké. Ja. Straks Dave Fields en zijn band. Geweldig goede muzikant. Zeg ik nou al even. Maar eerst het Nice. Lekker een weekendje weg of nog even genieten van de zon. Ga zorgeloos op reis met een doorlopende reisverzekering van de Friesland. Het hele jaar goed verzekerd, vanaf 1,75 per maand. Regel je reisverzekering makkelijk en snel op defriesland.nl/reis. Goeie, het werd tijd om eerdapels, bieten enzovoort van het land te halen. Dat betekent hier en daar wat modder op het dik. Het kan vooral bij Rijn schippen geleid worden. Maar elke lossen wij dat wel op. Bij boeren zetten modderborden bij de dik los en roem je aan het eind van de dag alles op. En je hem schiet uit, hè? Oh ja, trek een stok in de slip, gewoon het gas los en rest goed rollen litten. Ontje. Heb je een zorgverzekering bij de Friesland? Dan krijg je 10% korting op je reisverzekering. Ga zorgeloos op reis en regel het makkelijk en snel op defriesland.nl/reis. Zo, dat ligt op. Hij is vrij hoor. Jouw beurt. Een frisse boodschap van Geberit. Nooit meer stank op het toilet. Dankzij Geberit Duo Fresh. Ontdek alle voordelen op hetstankvrijetoilet.nl.
Nu bij Kruidvat Robijn vloeibaar wasmiddel Pink of Purple Sensation van 1999 voor maar €6,49. Dat zijn 60 sensationeel voordelige wasbeurten. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Wil jij een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga dan naar hetstankvrijetoilet.nl. De nieuwe Renault Master. Zijn stoere uiterlijk, zuinige motoren en slimme rijhulpsystemen maken de nieuwe Master de beste bus voor elke klus. Profiteer bovendien van 0% rente op de financiering, verlengde garantie en onderhoud vanaf slechts €173 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asis Bluesrock uit New York, jawel, 4 wij. Maar Joert bij ons in de studio met Dave Fields. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Jan Dirk de Haan. Ja, goeiemiddag. We laten wel €50.000 steken in 2 grutte en 5 ontzo'n Lietse projecten in Iersmus. Naast de gemeente komt Iersmus een protte voor in Ljout. Rond 40% van de inwoners had er wel eens moeten maken zien. Takem week is de wieken van de Iersmus, dan wordt er extra omdenken jongen het thema. Ljout wil de €50.000 subsidiegeld steken in culturele projecten die Iersmus bespreekbaar maken of leiden tot extra sociale contacten. Zoals bij Gliks de grutte haakte tekken die het vlinier maken waard in het ramp van 11 tot 2018. Er waren meer dan 10.000 tekkers maken, toch vrijwilligers in zowat 50 landen. Tamara Schoppert is ongesteld als artistiek coördinator. Op 30 november wordt bekendmaken wat voor projecten een bijdrage krijgen. De stichting Dwarpshoes Sparregeer, Hieslem en Dertium krijgt €50.000 van het Waardfonds voor het aanpassen en uitbreiding van het Dwarpshoes in Parregeer. Door de aanpassingen krijgt het gebouw meer mogelijkheden en wordt het geschikt voor verschillende doelgroepen. Maar ook kost de verbouwing en uitbreiding €250.000. Parregeer krijgt maar de €50.000 de heeste bijdrage die het Waardfonds beschikbaar had voor zulke projecten. Het fonds docht een oproep voor meer aanvragen voor subsidie. Die kunnen nog onder mij vreed 13 december inzinnen worden. De plannen moeten de leefbrus of de werkgelegenheid bevorderen of zorgen dat de omjouwing van het waardgebied er mooier uitkomt te zien. Verhuizen is van een soort meestal al een uitdaging, maar een kringloopwinkel verhuizen, daar komt heel wat bij zin. Al rond de tijd is er in Drachten het werk om de kringloopwinkel Hart in Friesland uit te brengen naar een oud gebouw, het oude Gamma-gebouw. Van de morgen wie de officiële ierbring en dat lukt meestal uit de wiede omjouwing, zelfs uit Emmeloordwaai. Directeur Jelmer Kooistra weet wel waarom het zijn kringloop zo'n succes is. Nou, wij hebben natuurlijk een unieke formule. We gaan nergens geen prijzen op staan, want wij zijn hier in de Waarden. En een Waardpiek die betaalt nooit wat erop staat. Dus we hebben al die zijn nergens prijzen op staan. Mensen komen bij de kassa en we maken samen een prijsje. En dat is dus 1 prijs van het totale aantal goederen die ze kopen. De stroomstoring in Marmhalm, Verwet, Hegebuintem en Woonswerd is nog altijd net helemaal oplost. De storing ontstond om 12 uur van de middag. Maar ook 1000 huishoudens zitten zonder stroom. Ongeveer de helft van de huishoudens had nog wel weer stroom. De verwachting is dat de storing om 4 helemaal voorbij is. Zullen we nooit waar. Van de middag hebben we meest beroemde loft en uit een trog Rijn of lichte Rijn. De wind is matig en vrij krachtig, komt uit het eerste naar het zuidesten en de temperatuur loopt om de 12 graden heen. Joen bloot er kans op buien, morgen misschien maar nog een bui en verder aardig droog. En de zinnen erbij, de wind die komt morgen uit het eerste en is matig. Temperatuur morgen 13 tot 14 graden. S'nachts eerst een soort bewolking, maar het bloot naar alle grachten wel droog. Temperatuur s'nachts onder de lege kant van 12 graden. Dat brengt de tijd op 2 minuten oer jouw fjouwen. Dadelijk nog een jaloere noordenwind. Vandaag samen duiken in het tropisch zwemparadijs. Morgen een dagje naar Disneyland Parijs. En overmorgen de Eiffeltoren bezoeken. Ontdek Village Nature Paris. Een unieke Centerparks-beleving waar iedere dag voelt als een nieuwe vakantie. Ontdek meer op centerparks.nl. Centerparks. Echt even samen. Als jij je alleen voelt, dan kan een praatje soms het verschil maken. Heb jij behoefte aan een praatje of een goed gesprek? Bel nu 085 007 7770 of kijk op eenpraatjehelpt.nl. Bel 085 007 7770. Een initiatief van de Luisterlijn en Inclusio tijdens de Week tegen Eenzaamheid. Hulp nodig? Nieuwe ledlamp nodig? Kaarslamp, spot of classic lamp? Kom kiezen bij Multimate of Hubo. Want nu 30% korting op alle Philips 3-pack ledlampen. Multimate of Hubo helpt.
Wil jij mooie, volle wimpers? Nu bij Issy Paris Excel 40% korting op bijna alle mascara's. In de winkel of op issypariexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. En welkom bij het laatste jaloeren van het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar komen we samen met Dave Fields uit Amerika. Die had een paar fantastische muzikanten bij mijn naam. Jong spelen ze in een muziekcafé. Daar hebben we vaak artiesten van in de studio. En een man die dat al je rent. Eppie, zit je naast me? Best nog een film, jongen? Ja, ik ben aan het film. Stiekem, ik neem die stiekem op. En hij is van Mark Kelly's. En dan hebben we het natuurlijk op Frieske Piaal. Leuk dat je erin bent, jongen. Welkom. Ja, zeker. Ja, mooi dat ik hier even kom hoor. Het seizoen is bij hem ook al lang en breed los natuurlijk. Ja, het seizoen is vorige week Stijn begonnen met de Lazy Sunday. En met Kees Schipper en de bemanning. En Fiona hebben we Dave Fields uit Amerika. Hij is fantastisch, hè? Ja, een lekkere gitarist. Heerlijk. Ja, zalig. Die komt bij die gewoon onwaaien. Hoe werkt dat? Nou, via de drummer, Mark. En Mark speelt ik in Kees Schipper en de bemanning. Ja. En Mark Eshuis. Ja. En ja, zo komen ze het muziekwereldje wat roos is. Het is small world. Ja, ze kan je wel heel vinden. Ja, leuk. Even hoe de komende tijd, een beetje tof, wat hij nog meer programmeert? Ja, dan mag de telefoon even... Ik ben is wel live on stream, hè? Live op Facebook. En dat soort dingen al. Ja. Nou, we hebben een hele leuke ding. Vorige week hebben we dan normaal, Old Nice. Ja. De oudleden van normaal, behalve Benny dan. En de Kissieskerels. Ja. Die hebben hier ook. De Dijden, ja, die komen hier ook. Ja. De Kissieskerels spelen je dat oude genre van normaal. Ja. Een week later, of die later, hebben we de Status Quo's. De beste coverband van Status Quo, zeg maar. Ja. Nou, en daar dan geven we zo Albert Cummins, einde van oktober, 24 oktober, komt die uit Amerika waar je naar u staat. Die komt hier ook spelen ook, wat goed is. Ja, ik geef zo maar terug. Given Horse, Left Hand Freddy, Blues Night. Given Horse is ook hartstikke leuk trouwens. Duo hier deels uit Friesland wij. Ja, deels in Friesland, een beetje Nederlanders zitten bij ook. Ja. Dus, maar we ook gezellige jongens, die houden vaker bij je spelen. Dus je weet de wedstrijd terug te komen. Ren goed dus met de muziekcafé, want ik bedoel, het is muziek, er moet publiek haren, er moet bands haren. Het is een heel georganiseerd, hè? Ja, we doen het al even, dus we krijgen wel een beetje ritme in, wist je wel. Maar ik ga nu, krijg 22 bands boekt in tot en met april. Dus dat hele kaartje, dat is... alweer rond, zeg maar. Dus in mei eerder dan DSB, wist je wel. Dat is ik al heel, met crossgitars is ik al heel weer rond. Dus subietjes worden fijn, ja, maar dat bouwt ik op, ja, dat is leuk, ja. Ja, dat is, van je hobby je werkmaatje kennen, dat is niks mooier, Willem. Oh, ja, vertel mij wat. Goed zo. Ik kom straks alleen weer bij die dat Dave Fields clear is. Ik maar eerst even naar een hotel dames staan. Liet je me even jaren? Ja! Liet je me even jaren? Ja, Ik maak naar Jota. Even voor de mensen die de radio bij een aantal dames binnenkam. Prachtig mooi kleid in peers. Sorry. We heten Famkes. Oh! De Famkes van het Frieske Haagje. Oh, hey. Jernveen. Ja. En je bent prachtig omkleed. Je bent mooi, ik meet net iets, bent horen, petjes. Watches. Wie ben van, ja, het is hier Fries vanzelf. Ja. Maar we komen uit Amerika oorspronkelijk. Het heet de Red Hat Society. En wat doen die? Wie ben er alleen nog voor de fleur en voor de vriendschap. Ja. Het is een soort rood riem en... Nee, want die had goede doel. Oh! Nee. En het goede doel is, dat ben we eind zelf. Oh, je bent zelf het goede doel? Ja, eigenlijk wel. Want wie had uw hele leven al hard werken. En voor de bijzorg en voor het huishouden en voor alles en nog wat. Nou ja, ik wil een carrière die vanzelf. Ja, maar het speelt de door uit dus. Maar het is nou, als we deze kleren ontdogen, dan is het tijd voor jezelf. En dan hebben we, vriendschappen en dan doen we leuke dingen. Zoals naar de Open op Friesland komen. Ja, je bent een beetje met excursie hier. Hè? Je komt er nog even binnen. Je mag al eens een Friese vlag, scherp om. En wat is dit voor ding? Wat je er bovenop hebt? Het is een soort van... Nou, dat is een wapen, lijkt het wel. De leden speelt. En omdat ik de zogenaamde queen ben, had ik er een kroontje op. Zogenaamd, ze is het toch? Ze is wel echt de baas, hè? Ja. En dit is de gewone leden speelde. Voor het voetbal. Nee, we zijn al hetzelfde. En hoe vaak nog in wat? Nou, 1 keer in de maand hebben we inloop, dat is vrij. En dan is er iedere maand wel een activiteit, zoals dit dus nu. Of op de Solex, of Gaasterland, of klootschieten. Dat klinkt wel als een rock'n'roll. Nou ja, altijd wat leuks. Altijd leuk. En ik ben je en hoe eindigt ze aan Dino? In de kroeg en... Ja, in de kroeg. Ja, in de kroeg. Ja. Graag in de kroeg, ja. Gezellig Italiaans. Ja. Vind je een blues misschien wel een beetje leuk of net? Blijven de bidons? Ja, je gewoon aan. Hartstikke mooi. Ja.
Mooi. Ik ga naar de Monta. Hij speelt jong dus in Markellis. You're going to play tonight in Friese Palen. That's right. That's right. My first time here. Welcome. Well, thanks for having me. How many gigs you do? Well, we're doing 2 more gigs, and then I head to Norway. Okay. And then also... 3 gigs, actually. Total of 3 gigs here in Holland. And also there, a couple of gigs? Yeah, I'll be there for 3 weeks. So, Okay. And then we're going to Spitsbergen. I end up in Spitsbergen, which is in the northernmost city in the world. It's Longyearbyen, so... Who bring you with you? Oh, my gosh. Give it up for Paul Berner on bass. Yay! My buddy. And Mark Eshouse on drums. Thank you. Mark put this whole thing together, so... And we're going to be at Ma Kelly's tonight, like you said, so I'm so excited. Guys got to come down, hang out with us. It's a great pub. It's great. Great to have you on the show. The studio is all yours. Mr. Dave Fields, yeah, okay. Live in Noorderwien. Thank you very much. You know, I'm from New York City, and I'm going to play some New York City blues for you guys. What do you say? Is that all right? Do something kind of like that. Come on, Paul, play that bass. Come on, I said 1, 2, 1, 2. Yeah, that's right, you can dance, come on. Let's go downtown to where they play the blues. Let's go downtown to where they play the blues. Let's go downtown to hear the fire blue. Check it out now. Well, I'd like to party to the big city beat, with the cats jumping and the honey looks so sweet. From all the corners of the world, near and far, to hear the fire from my Federa guitar. Let's go downtown to where they play the blues. Well, I said, cats and cats jumping, I hear popping to the beat. On the subway's freestyle when they feel it through the street. People on their cell phones hang up, stop and stare. All the way from Harlem, south of Union Square. Let's go downtown to where they play it blue. When I say let's go downtown to where they play the blue. Let's go downtown to where they play the blue. Let's go downtown, yeah, to hear the fire blue. Just the drums here now, come on, need your help now. East side or west side, I said all around the town. I mix it all together now, hear they have the sound. All the cats on Bleecker Street love to show their ways. All the way from Harlem, south of Union Square. Let's go downtown to where they play the blues. Ladies and gentlemen, on the bass from Iowa, Mr. Paul Berner. Come on, man.
Thank you very much. This next song is a version of a Led Zeppelin tune the way I would do it. Hit me one time, boys, come on. Say, hey, mama said the way you move, I'm gonna make you sweat, gonna make you groove. I'm gonna make you groove, baby. Oh yeah, I'm talking about a black dog. Eyes of fire, burning red. Dreams of you all through my head. All through my crazy head, yeah. Oh yeah, I'm talking about a black dog. I gotta fly, I can't sit still. I got a flaming heart, I can't get on my fill. Hey Paul, man, I can't get my fill. Damn, whoa, I'm talking about a black dog. Come on, boys, here we go now. Whoa, whoa, oh, oh, yeah. Whoa, yeah, got to get ya. Whoa, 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 whoa. Whoa, yeah, got to get ya. I'm talking about a black dog. Well, it wasn't that long till I found out what the people meant by down and out. Hey, Willem, where you going, man? Man, I was so down and out. Don't go to the bathroom. Listen to me, man. Stop texting. God. Well, she took my money. She took my call. She called the friend, said, go to Mark Holly's now, yeah. Thank you. Damn. What the hell was I gonna do? Whoa. I told him about a black dog. Here we go, boy. Whoa, whoa, oh, whoa, whoa, yeah. Whoa, yeah, got to get you. Whoa, whoa, that's right.
got a steady rolling woman gonna come my way. Oh, baby, please come my way, yeah. Oh, yeah. I told about a black dog. I don't know, but I've been told the big-legged woman ain't got no soul. Damn, Willem, she ain't got no soul. You know what I mean? It's the same thing here. I'm talking about a black dog. Whoa, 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 yeah. Whoa, yeah, got to get you. Whoa, yeah, that's right. I gotta get you, baby, yeah. I'm talking about a black dog. Talking about a black dog. Thank you so much. Who said Led Zeppelin ain't the blues? Yep, we got some. I'm gonna play something that was a hit off my previous CD. This one's entitled Changes in My Life. 1, a 2, a 1, 2. The road long, but I'm strong. I don't always sing a happy song. I keep going with the changes in my life. Oh yeah, well, I'm a warrior, the white dove. In the two between fear and love. I keep rolling with the changes in my life. Come on, I try to save up for a sunny day to try to keep the blues at bay. When the storms won't seem to dissipate, I keep my heart pointing straight ahead. Well, it's hard to stay on course when things turn for the worse. So I keep rolling with the changes in my life. Oh yeah. Sometimes anxieties can lead the way with scary faces that intimidate. But I always keep a steady pace, 'cause happy days are just a breath away. Sometimes I think life is obstacles at every turn. Green the that try to sabotage the journey. I keep rolling with the changes in my life. Oh yeah. I keep rolling with the changes in my life. Changes in my life. Thank you so much. Come down to Mark Kelly's to see us tonight. I am fan. Thank you, thank you, thank you. Dave Fields, dames en heren! Thank you. DaveFields.com. DaveFields.com. Thank How you. did you know? You're psychic. You're great. All the band. Thank you very much. Thank you. Goed, jong Mark Ellis. Nou, heb je, ja, wat mag je er verder nog zeggen? Dit is gewoon kleren, hè? Ja, lekker hè, funky blues toch? Mooi, prachtig joh, heerlijk. Dus er iets mooie voorprogramma of gewoon lekker spelen? Nee, geen voorprogramma. Nee, gazia.
Nog ga ik nog 2 dingetjes te gaan. Straks nog een meiding van Laurie Lieberman. Ook al zo'n fantastische muzikant uit Amerika trouwens. Maar eerst nog even, ik joeg 2 keer 2 kaarten voor het concert van Albert Lee. Morgen in Skaaf hier in Ljouwert. Fantastische gitarist trouwens, als je het er toch hoe hebben. Jon Reitsma. We hadden hier als winnaar uitpikt onder ons. Dus de meest mooie Albert Lee. Bij deze, veel gefeliciteerd. Nou, dank u wel. Ja, super, Willem. En het tweede setje, dames en heren, gaat naar Mendel Skeepstraat. Dus daar krijg je ook nog wel bericht van. En daar in ieder geval de kaarten in de mooie Anne in Skaaf in Ljouwert. Nog hier mededeling van Laurie Lieberman. En dan zet ik me hier en denk, dit weer live. Dank u wel! Hi, this is Laurie Lieberman. I am very excited to be releasing my new album called The Girl and the Cat. Following my concert at Carnegie Hall, I will be in Leeuwarden, Neuschorn, I hope that's how you pronounce it, on October the 10th. And I look forward to seeing you there.